All right. Nou, welkom iedereen. Fijn dat jullie hier allemaal zijn. We zijn hier voor een heel bijzonder event. Enerzijds om stil te staan bij het feit dat het deze maand precies 10 jaar geleden is dat de Zwarte Piet is racisme movement gecatalyseerd werd. 12 november om precies te zijn, 2011 was de dag dat Jerry Afrije, Quincy Gario en ook 2 andere personen met geweld werden gearresteerd omdat ze van hun vrijheid van meningsuiting over de racistische Sinterklaas traditie gebruik wilden maken. En de arrestatie ging viraal en the rest is history, wat we vandaag gaan bespreken. Er is heel veel gebeurd in die 10 jaar, heel veel veranderd, maar er is ook nog heel veel werk te verzetten. Maar veel mensen denken dat die beweging tegen Zwarte Piet 10 jaar geleden begon, maar dat is natuurlijk niet het geval en het bewijs, dat zit naast me. Vandaag nemen we een podcast op met een aantal hele bijzondere gasten. Ze zullen zichzelf straks een beetje voorstellen. En dat gaan we dan online zetten, zodat de wereld er ook van kan leren en genieten. Heel fijn dat jullie zijn in het publiek. Het programma is als volgt. We beginnen het eerste deel, het eerste uur, met een gesprek tussen ons op het podium. En ik kan me voorstellen dat jullie allerlei vragen, opmerkingen wellicht zullen krijgen. Hou die dan nog even vast. Rond een uur of 2 hebben we pauze, een kwartiertje. En na de pauze gooien we het open en dan kunnen we met elkaar in gesprek gaan. Ja? Een beetje zin in? Oké, dan. Yes. Mooi zo. Let's do this. All right. Nee, dan kunnen we beginnen. Ja. Het licht gaat even uit, want we gaan ook een paar beelden laten zien. Maar voor ik dat ga doen, is het misschien leuk en goed om even het licht aan te doen. En onze gasten voor te stellen. Ik zal zelf een naam even noemen. Dan kunnen ze misschien zelf wat vertellen over wie ze zijn en wat ze doen en hebben gedaan. En begin aan mijn rechterhand. Dat is Lulu Helder. En misschien even om te checken. Wie had al eerder voor onze Facebook en Instagram post van de afgelopen dagen gehoord van de beweging Zwarte Pieter Zwart Verdriet? Heb je hand in de... ongeveer 60%. Maar jullie zijn niet representatief natuurlijk. Hè? Dit zijn die geïnformeerde mensen. Naast mij zitten Lulu Helder en Otmar Watson, ook bekend als Kodjo, die heel actief zijn geweest in deze beweging in de jaren 90. Misschien kunnen jullie jezelf kort voorstellen alvast. Ja, ik ben inderdaad Lulu Helder. Dank jullie dat jullie hier allemaal aanwezig zijn. Ook een shout-out naar Jaffa Foster, Debbie Foster en Milton, die ook in Zwarte Piet Zwart Verdriet zaten en met wie we eigenlijk jaar na jaar echt in een woestijn gewoon riepen dat de aarde echt rond is. Terwijl iedereen zei, nee, hij is plat. En ik ben het ook met Jafar begonnen. Beweging Zwarte Pieten, Zwart Verdriet. Ik liep op de Albert Kuip en kwam daar journalist tegen van MTV. En die vroeg aan ons, wat vind je nou eigenlijk van Zwarte Piet? Toen raakte ik opeens heel emotioneel en fanatiek. En toen vertelde ik dat aan hem en toen ging ik naar huis. Maar die emotie die bleef hangen. Dus ik dacht van ja, daar moet ik wat mee. Dus toen heb ik Jafar gebeld. Weet je nog die oude telefoon? En Jafar, we moeten hier iets mee. En toen zei Jafar, oké, ik ken misschien wel mensen. Toch Jafar? En toen zijn we de beweging begonnen. En daar vertel ik straks meer over. Maar ik was dus woordvoerder van de beweging. Dus vandaar dat je mij steeds op die beelden ziet. Maar natuurlijk sprak ik niet namens mezelf zozeer. Het was een beweging. En ik sprak namens Zwarte Piet is Zwart Verdriet.
Ja, mijn naam is Otmar Watson, dat is mijn Europese naam. Mijn Afrikaanse naam is Kodjo Kumambala. Ik was, waar Lulu was, was ik ook altijd. We gingen hier al mee op sleeptouw. Dus, en wat ook belangrijk is om te vermelden, is dat we ook vanuit Brotherhood, dat was een culturele organisatie vroeger in Amsterdam-Zuidoost, die stond ook echt achter de strijd tegen Zwarte Piet. We gingen nog optreden met Jafar Milton en heel veel mensen. En ik voel me vereerd dat Mitchell me heeft uitgenodigd. En ik vond het heel tof dat ik hier ben met mijn mede-oudstrijders. En dat jullie ons verhaal ook kunnen horen. Dat was het zo kort. Awesome. Ik ben Pelem Yangé. Ik kom uit Eindhoven. Ik ben in 2018 was ik de jonge dame die midden in de menigte stond met Sinterklaas intocht. En omsingeld werd door meerdere mannen die mij probeerden te intimideren. Omdat ik... niet dezelfde mening deelde als hun. Ik vond Zwarte Piet wel gewoon pijn en verdriet en racisme uitstralen. En dat vonden hun niet. En die dag vonden hun dat zij sterker waren als mij en probeerden ze mij te overmeesteren. En toen ben ik sterk gaan staan met mijn vuist in de lucht. En ik denk dat vele mensen wel dat beeld hebben. Ja. En sindsdien, ja, precies een beetje wat Lulu net ook zei, je gaat naar huis met een bepaalde emotie. En je voelt van, ja, ik wil hier meer mee doen. Dus toen ben ik me aangegaan sluiten bij Eindhoven Kan Het. Kick-out Zwarte Piet. En toen ben ik vanaf dat moment ben ik mee gaan doen met demonstraties. Ben ik mijn verhaal over gaan vertellen over wat mij is overkomen. Om andere mensen te kunnen inspireren. En het heeft mij ook weer geïnspireerd. Uiteindelijk het activisme om zelf iets te gaan opzetten. Dus ik heb nu mijn eigen platform en stichting. Met mijn medeoprichters. Het heet Eindje No Filter. En daar proberen wij ook gewoon, net als weer in middel van podcasts en radio en events. Proberen wij gewoon vooral in het zuiden. Waar het heel erg nog heerst. Een beetje knowledge en history bij te brengen aan mensen en education. Ja. Ja, echt fijn dat je er bent. Jullie ook hoor. Sorry. Maar gewoon, weet je, het is vaak altijd zo'n randstad geluid. Terwijl ik denk dat deze strijd belangrijk is voor heel het land, maar voor heel de wereld eigenlijk, wil ik zeggen. Ik ben Kunta, of Rinjo, Kunta Rinjo. Ik vind het mooi dat Kodjo hier zit. Je hebt Lulu, Kodjo en dan eigenlijk is Kodjo een beetje de verbinding voor mij tussen Lulu en mij, maar dat weet Lulu misschien niet. Op een gegeven moment was Kodjo een van de personen die ik op het juiste moment in mijn leven ontmoette. En die een hele belangrijke bijdrage heeft geleverd aan mijn zwart bewustzijn, zeg maar. Of mijn identiteit, wie ben ik. En goed, daar kon natuurlijk ook het stukje racisme bij kijken. En ja, ik ben daarna op verschillende manieren actief geweest. We hebben echt, ik zat net te denken onderweg en we hebben echt heel veel organisaties opgericht. Tenminste, ja. Als ze niet echt van de grond komen, zijn het dan wel organisaties. We hebben pogingen gedaan, heel veel. Ik herinner me nog aan, ik zei, we missen nog wat materiaal. Er miste een flyer, zei ik. Want in 2005 had ik een debat georganiseerd. Ik had geld gekregen van jou. Die heb ik, een flyer heb ik. Om een debat te organiseren. En daar was Aquatie, was dat toen ook al bij. Oké. En Androfini en zo. En, ja, dus we staan al een tijd bezig. En ik, het is fijn. Uiteindelijk heb ik, ben ik een van de oprichters van Zwarte Piet niet. Ook met steun van Kodjo, weet je dat? Ik weet het niet meer. Oké. En een aantal pogingen gedaan vanaf, ik weet niet vanaf welk jaar, 2007, 8, maar... Ja, dat is toch wat mensen bij elkaar brengen en mensen mobiliseren en organiseren is toch wel wat moeilijker soms. Dat je denkt. Soms denk je, hey, kom, we willen allemaal Zwarte Piet weg, dus kom bij elkaar. En dan ontstaan er opeens discussies over welke religie heb jij. En als je christenen bent, dan kan ik niet met jou staan. En, maar jij hebt een witte vrouw, dus jij sterft niet voor mij. Dus dat was vallen en opstaan. En uiteindelijk in 2013 hadden we dit hele mooie protest georganiseerd met Zwarte Piet niet. Wat een dame was dit? Dat was op Beursplein. 2013, ja. Als ik even mag inbreken, dan zie je ook leden van Zwarte Piet en Zwart Verdriet. Hè? Ik was hier ook bij, dus we zijn altijd undercover aanwezig gebleven. Yes, yes. Ik heb zelfs mijn dochter hier meegenomen van 4. Die staat hier ook nog ergens tussen. Die was toen 4. Ja, en dit was echt... de opkomst was echt massaal. Vanuit Zwarte Piet niet is onze doelgroep altijd ook geweest de Afro-Nederlandse bevolking. Dus we hebben ons nooit primair gericht... op het overtuigen van witte mensen, maar meer op het empoweren van zwarte mensen. En vanuit die kracht proberen verandering te brengen. Dus daarom, dit was ook een heel mooi geëmuleerd, maar vooral overwegend dominant zwart publiek.
Dus we waren extra trots. En het was volgens mij ook de eerste massale protest tegen Zwarte Piet. Ja. Ik kan me nog herinneren, die dag, ik was helaas een beetje laat, want we hadden de eerste dag van ons mentorproject toen de tijd, maar ik had wel een beetje mee kunnen denken over de organisatie. Maar ik weet nog hoe empowerend het voelde om zoveel mensen eindelijk na al die jaren samen te zien komen voor een gezamenlijk doel, strijd tegen Zwarte Piet. En daar gaan we het dus natuurlijk vandaag over hebben. Zoals ik in het begin zei, voor heel veel mensen is de geschiedenis van verzet tegen Zwarte Piet redelijk onbekend. Dus we gaan vandaag geen debat voeren over Zwarte Piet wel of niet racisme is. We hebben geen tijd voor en dat debat is al heel lang gevoerd. Wat we vandaag vooral over willen hebben is die intergenerationele strijd. Dat we al decennia lang eigenlijk bezig zijn met die verandering teweeg brengen, met dat bewustzijn prikkelen. En gelukkig zien we nu die verandering wel plaatsvinden, al zijn we nog niet waar we moeten zijn, maar we komen er wel. Dus wat ik even kort wil doen, is of toch even het geheugen opfrissen van een aantal mensen. Het is dit jaar 10 jaar geleden dat die Zwarte Piet is racismecampagne begon en er is heel veel gebeurd. En verschillende mensen in de zaal zijn er ook bij betrokken. Dus ik wil heel in een vogelvlucht even er doorheen gaan en dan gaan we verder met elkaar in gesprek. En een aantal dingen hebben jullie natuurlijk al gezegd. Dat 2011 kwamen een aantal mensen bij elkaar, waaronder Quincy, waaronder Jerry. Ik zie Raoul Balai net binnenkomen, die was ook betrokken bij die begingroep. En vanuit die groep die bij elkaar kwam, is onder andere het idee ontstaan om een campagne op te zetten met de slogan Zwarte Piet is racisme. En in de zomer, van het hele jaar door, gingen ze naar verschillende bijeenkomsten om met mensen in gesprek te gaan. En tijdens die beruchte intocht in Dordrecht ging het mis, werden Jerry en Quincy met geweld gearresteerd. En ik kan me nog heel goed herinneren, ik zat gewoon thuis tv te kijken. Ging viraal op Facebook en ik dacht van, nee, dit kan niet. Maar de dag erna gebeurde er ook het een en ander, toch, Kunta? Ja, klopt. Ik heb daar geen foto van, maar... Ja, er zijn wel beelden van op YouTube. Maar we gingen met mijn broeder Saudi, andere broeder Miguel. Ik had opgeroepen om naar het Leidseplein te komen. En daar, het bedoeling was om een stil protest daar te houden. Zeg maar. De bedoeling was om gewoon tussen de menigte te gaan staan. Gewoon los op verschillende plekken, niet te ver van elkaar, maar niet gezamenlijk. En dat had ik zo bedacht, omdat je dan officieel niet protesteert. Dus we proberen dan een beetje buiten de, tussen de regels door. Dus als je in je eentje bent, is het officieel geen protest. En de bedoeling is dat we zouden staan op verschillende locaties langs de intocht. Gewoon met teksten als, ook al ben ik zwart als roet, ik meen het toch goed. Gewoon echt om het bewustzijn te prikkelen. Maar goed, we kwamen daar aan. We waren voorbereiding aan het treffen om nog die shirts te spuiten en zo. En toen werden we gearresteerd. Miss Kitty ook. Uiteindelijk met een groep van volgens mij 5, 6 mensen zijn we gearresteerd. Best wel een klein groepje als je dan kijkt naar 2000, als je dan kijkt naar 2 jaar later. Maar best wel heel erg weggemoffeld ook, sowieso in de media. Uiteindelijk bleek dat in opdracht van Weile, burgemeester van der Laan. En de bedoeling was gewoon, zoals we zien bij al die andere protesten, om gewoon zo snel mogelijk opruimen. Of het terecht of onterecht is, doet er op dat moment niet toe, maar weg en ons feestje mag niet verpest worden. Ja, toch? Moet wel gezellig. En een paar uurtjes later mochten we weer. Moet wel gezellig blijven, was het motto. Ja, inderdaad. Nou, het jaar erop, voor zover ik weet, was er niet echt sprake van actie. We hadden vanuit NUC, New Urban Collective, wel een debat georganiseerd op de VU. En toen werd ik door klasgenoten, niet heel vriendelijk behandeld. Zei van, ja, als het je niet bevalt, ga maar terug naar je eigen land. In een masterprogramma antropologie op de VU, maar goed. Nou ja, toen kwam 2013. Daar hebben we het ook al kort over gehad, zullen we het verder over hebben. Eerste massale protest op het Beursplein, 1 dag voor de intocht. En dat jaar ging het volgens mij weer redelijk los, want de VN,
Foreign Shepherd, voor de mensen die dat nog weten, die kwam met een onderzoek naar buiten. En ja, ProPieter werd helemaal gek. Een petitie opgezet die miljoenen likes kreeg. En de rechtszaak tegen de gemeente Amsterdam rondom de intocht. Een jaar later was er een kleine interventie tijdens Kitty Kotti. Wat weet jij daar nog over? Ik vind het grappig dat je het interventie noemt. we hadden een protestactie gepland omdat we van mening zijn dat sowieso de manier waarop de herdenking elk jaar plaatsvond, dat gewoon een belediging was aan het adres van zwarte mensen en onze voorouders. Dat je altijd elk jaar een podium hebt dat vooral wordt bemand door witte vertegenwoordigers van de overheid. En dat er heel weinig ruimte is voor de nazaten van de tot slaaf gemaakte. Dus dat is een van de redenen. En ook omdat wij vinden van, weet je, je kan als Tweede Kamerlid of als vicepremier daar komen lullen. Ik bedoel, daar komen praten. Sorry, mijn kinderen zijn er. Sorry, papa gaat geen slecht worden. Ja, je kan daar komen, je verhaal komen houden. Maar als je toch, ik bedoel, elk jaar zag ik gewoon dat ze het hadden over ja. En ze erkenden het, hè. Racisme, moeten we iets tegen doen. En dat kan niet, dit mag nooit meer. En vervolgens keer je terug naar Den Haag. En geen enkel beleid om de racisme te bestrijden, helemaal niets. Ja, van weet je, kom ons niet beledigen met loze woorden. Dus hebben wij toen even het woord overgenomen. Ja, en die beelden staan op YouTube. Een aantal maanden later ontstond het idee. Want er waren inmiddels verschillende groepen, actiegroepen ontstaan. Zwarte Piet niet, wij hadden Stop Blackface. Ja, Zwarte Piet is racisme. En we dachten van, hoe kunnen we gezamenlijk de krachten bundelen om effectiever de strijd te voeren. Dus daar is het idee voor Kick als Zwarte Piet ontstaan in 2014. De strategie was om door aanwezig te zijn tijdens de nationale intocht aandacht te creëren voor dit probleem. En nou ja, dat is wel gelukt dat jaar. Officieel was het... Laat maar. Kom straks. Ik ga er snel doorheen, dan gaan we gewoon het gesprek voeren. Nou ja, we werden massaal gearresteerd, onterecht wederom, meer dan 90 mensen die probeerden gebruik te maken van hun recht of vrijheid van meningsuiting en betoging. En ik zie ook weer een aantal mensen in de zaal inlopen die ook aanwezig zijn. Shout-out naar Charissa en Marvin. Dus vooral in die jaren probeerden we het vanuit allerlei hoeken te bestrijden, de EU, rechtszaken, lokale protesten die wat minder bekend zijn, niet van KZP, maar mensen zoals Joyce die in Wees bijvoorbeeld zelf protest organiseerde. En zo ging het een aantal jaren door, 2015 Meppel, en je zag dat het groeide en groeide. Met protesten tijdens de nationale intochten, lokale protesten in Zuidoost, Reigersbos. En wat ik interessant vond is dat je zag dat de eerste jaren vooral de politie ook enorm repressief en gewelddadig optrad. In het bijzonder in Rotterdam. Maar dat er daarna steeds meer geradicaliseerde pro-pieten waren die het geweld gebruikten. Zoals met de blokkeervliezen 2018 op talloze plekken in het land, van Eindhoven tot Den Helder, met het dieptepunt de aanslag op KZP in 2019. En in 2020 stonden er opeens 50.000 mensen op straat tijdens BLM. Dus dat is het in een vogelvlucht. Ik kan er natuurlijk veel meer over vertellen, maar daarvoor zijn we niet hier. Ik wil vooral met jullie in gesprek vandaag. Want we hebben een aantal bijzondere gasten. En wat ik zelf zo interessant vond, is dat ik wel eens had gehoord van Zwarte Pieter Zwart Verdriet, maar eigenlijk niet heel veel informatie hierover kon vinden. De enige foto die ik kende was deze. Het was mij van Kitty Kotti herdenking op het Surinameplein in de jaren 90. Ja. Maar that's it. Dus kun je misschien toch wat meer vertellen over hoe Zwarte Pieter Zwart Verdriet toen de tijd is ontstaan? En wat voor acties jullie organiseerden?
Ja, we zijn begonnen met die demonstraties in Amsterdam Zuidoost. En ja, dat eerste jaar hebben we niet kunnen demonstreren, want toen werden we verwelkomd door dus enorm veel politie. Het was echt intimiderend, omdat ze ook te paard waren. Ze waren ook op motoren, weet je, ze waren in speciale outfits, van die ME-achtige outfits. Een van ons heeft het nog gefilmd, maar helaas, die tape is, we hopen dat die ooit nog opduikt. Maar het was echt intimiderend. Ja. Ik vond het ook echt extreem. Ik was best wel naïef in die tijd. Ik was jong. En weet je, ik bedoel, we zijn daar om tegen racisme te demonstreren. Hoezo? Hoe haal je het in je hoofd om zo'n demonstratie te ontvangen met een leger aan politie? Wat voor geweten heb je dan eigenlijk? Hè? Want daar komt het op neer. Waar ben jij zo bang voor? Wat weet je eigenlijk, waarvan je doet dat het niet bestaat, maar wat weet je eigenlijk dat jij denkt dat mensen zo pisnijdig zullen zijn dat ze daar dat hele winkelcentrum klein zullen slaan, weet je wel? Dat geeft aan dat er wel een dubbel bewustzijn daar zit, hoor. Enerzijds wordt gedaan van racisme, dat bestaat allemaal niet, het is allemaal niet zo erg, dit is geen Amerika. Maar anderzijds weet men heel goed wat er aan de hand is. Dus we hebben toen niet in de Bijlmer gedemonstreerd en toen zijn we met z'n allen, weet je, dat vind ik achteraf ook heel stoer. We zijn niet naar huis gegaan. We zijn naar het centrum gegaan. En wat ik interessant daaraan vind is dat we in het centrum kwamen we niet een leger politie tegen. Ik weet niet of ze bang waren dat het daar zou gaan escaleren of wat de reden daarvan is geweest. Maar in de stad, eenmaal hier, liepen ze wel met ons mee en werd er af en toe gevraagd, dat kan ik me nog heel goed herinneren, dat een agent vroeg wie is Lulu, wie is Lulu? En iedereen deed van ja, Lulu, weet ik niet. Maar hier kwamen we geen politie tegen, maar wat ik wel tegenkwam, ik weet niet of jullie je dat nog kunnen herinneren, maar ik werd wel echt fysiek aangevallen door mensen. En dat waren niet alleen mannen, dat waren ook vrouwen. Ik werd letterlijk aangevallen door witte vrouwen. En dat ik op een gegeven moment echt achter de drums moest gaan staan. Want Brotherhood was ook Zwarte Piet, Zwart Verdriet. Want Jafar, Milton, Greg, die zaten ook allemaal, Marvin, zaten ook allemaal in Brotherhood. Dus er was een overlap. Dat ik echt achter de mannen moest gaan staan. Ik kon niet meer voorop lopen. Dat was gewoon te gevaarlijk. En ik heb ook gehad dat we dat bord in onze handen hadden. En dat ze echt letterlijk dat bord uit je handen trokken. Gewoon letterlijk. En op je wilde spugen en dat soort dingen. Ik bedoel, het was bizar. Die angst van oh my god, ze komen aan onze cultuur. Ze komen aan onze Zwarte Piet. Ja. En vertel jij verder. Ja, maar ondanks dat bleef het toch doorstrijden. Ik kan me nog herinneren, ik was overal waar Lulu was. Ik kan me nog herinneren dat wij met Brotherhood, ik was toen actief in Brotherhood, we pakten op verschillende momenten de drums. Zie even voor de mensen die weten wat Brotherhood is. Brotherhood was de, iedereen kent als Brass Band, maar dat is echt een goede term. Brass is koper. Brotherhood was echt een culturele organisatie in Amsterdam-Zuidoost, opgericht door Jafar, Gili, Koswaal, Milton. En wij kwamen er later bij. En Brotherhood had als taak het empoweren van zwarte jongeren. Dat was eigenlijk de hoofdtaak. En hoe deden we dat? Door middel van muziek. Want alle jongeren houden van muziek, dans. En dat is gewoon een trigger om jongeren binnen te krijgen en te empoweren. Het was altijd eerst OSB, eerst ouders, dan school, dan de jongeren. Dat was eigenlijk de vorm. En Brotherhood was gewoon heel groot in Zuidoost. Iedereen kende volgens mij Brotherhood. En ik was daar onderdeel van. Blij dat onderdeel van was geweest. En Brotherhood was natuurlijk het meest bekend vanwege de drumband. Ja, overal precies. Op trails deed en precies. Mandela. Ik was ook een drummer trouwens. Dat is alvast gezegd. Ja. Ook in Rotterdam toch, bij de carnaval? Daar waren we elk jaar bij carnaval. Ja. Ik speelde saxofoon in die tijd. Ik speelde ook in Brotherhood trouwens. Maar ik speelde saxofoon. Ik heb ook nog meegedaan met het carnaval in Rotterdam. Toen zijn we tweede geworden, toch? Of eerste? Zijn we eerste geworden? Belangrijke details. We moeten op zoek naar die foto's. Anyway, ik wilde daar nog iets over zeggen. Namelijk toen ik jullie zag met drums in 2013, vond ik dat echt ontroerend. En ik wil ook de link leggen, de historische link die wij hebben met drums. Hè?
vanaf de slavernij. Drums zijn meegenomen, is altijd voor ons een middel geweest van communicatie, van verzet, bij rituelen, dat de drums gespeeld werden. Ik vind het echt ongelooflijk dat wij nu hier leven in de diaspora en weer die drums gebruiken. Weet je, in 1994, je ziet ons met drums, later met die drums. En dat is eigenlijk ook de hartslag van onze geschiedenis. En ik vind het mooi dat die geïntegreerd is. Ja. En wat ik ook heel erg mooi vond, is dat logo wat jullie gebruiken. Deze? Want dat deed me, want het deed me heel erg denken aan ons boek. Ja. Sinterklaas, je komt maar binnen zonder knecht. Ik weet niet of het bewust is gedaan. Maar... Nee, ik had een idee en ik vroeg aan... Hoe heet die jongen nou? Ik was eigenlijk... En misschien, hè. Kijk, weet je wat? Het is zo mooi dat we hier zitten. Want er zijn verbindingen die wij misschien niet zien of kennen. Want wat gebeurde er op een gegeven moment? In 2007 gingen wij t-shirts maken. En toen had Jafari, Clyde, Wartes, Jafari... Had toen een soort design gemaakt waar een klein land groot in is. Ik weet nog, ging wat t-shirts maken. Ik ging ze eerst maken voor een gedeelte met mijn studiefinanciering. En ik dacht, nou, misschien wordt iemand... Niemand wou die kopen trouwens. Nee, ik weet nog, niemand wou die... Jullie hebben echt heel lang in die kast zitten. Alleen wij drukken ze. Maar toen heb ik... Dat was een beetje voor mij wel de inspiratie. Want er stond waar een klein land groot in is. En toen vroeg ik aan de designer van... Ik wil eigenlijk een verbodsbord met zwarte piet daar. Ja. De broer van Romano, hoe heet die? Cedric heeft die gemaakt, Weinstein. Maar dus misschien, ik ben denk ik wel geïnspireerd geraakt door dat van Jafari. En Jafari is natuurlijk ook van een beetje jullie kant. Ja. Mm-hmm. Nee, ik zag het als een soort continuering van generaties. Ja. Weet je, en dat vond ik heel erg mooi te zien. Mm. En wat ik ook ontroerend vond, is dat als bij die demonstraties, als de Zwarte Piet de Zwart Verdriet werd genoemd. Weet je, en als ik die borden zag. Want het is toch van, we zijn er een aantal jaren mee bezig geweest. En ik had het idee dat niemand dat echt wist. Mm. Dus daarom vond ik het ontroerend om die echo's zo toch terug te zien. Mag ik nog even een aanvulling geven? Je had vroeger ook Uptown van Shaila Goeree. Ik weet niet of jullie Uptown van gehoord. Ja, die waren ook bezig met acties tegen Zwarte Piet. Heel belangrijk om te noemen. En was dat Mosa Radio? Of is dat nee, Uptown was echt, ze waren actief bij Mat Radio. Shaila ken ik heel goed. En ze waren ook heel erg actief tegen Zwarte Piet, dat moet zijn gezegd. En wat ik weet, als je nog kan herinneren, Lulu, we gingen vroeger niet alleen met witte mensen in discussie, maar ook met zwarte mensen. Dat moet wel even zijn gezegd. Het was echt een constante strijd, ook binnen mijn familie, tegen, want ik was de enige vervelende binnen de familie nog steeds soms. En we waren niet alleen in discussies tegen witte mensen, maar ook die genoeg zwarte mensen die gelukkig nu tegen Zwarte Piet zijn. Dus dat moet wel even zijn gezegd in die tijd. Ja. Ik heb een vraag met je. Want, moet ik hem vaststellen? Oh, nee. Ja. Want je hebt toch ook actiecomité Piet op de Zwarte Lijst? Ja. Dit is na Zwarte Piet de Zwart Verdriet. Ja, sowieso. Met Margot. Ja, klopt. Okay. Ja, Piet op de Zwarte Lijst was een website. Want ik werkte toen bij CSSJ. Dat stond voor Cultureel Centrum voor Surinaamse Jongeren. Ik was daar projectmedewerker. Was net afgestudeerd van de hogeschool. En we zaten gewoon hierboven, zaten we echt, het hele kantoor was van ons, in de ruimte. En Margot Chonayu, die was ook een van de voorvechters van, die was ook een van de voorvechters tegen Zwarte Piet. En daar waren we heel actief mee. Ik heb die kaartjes gegeven, die hebben ons gemaakt. Die postkaarten, die zijn nog steeds, ik zie ze nog steeds voorbij komen, ze zijn nog steeds in omloop. Daar vind ik best wel bijzonder. Ik heb een hele doos een beetje gegeven. Ja. Is in het archief. Wat misschien goed is om te zeggen... Ja, dus deze podcast en bijeenkomst organiseren we dus enerzijds in het kader van het feit dat het 10 jaar geleden is van de Zwarte Piet Racisme campagne. En de Black Archives is nu bezig om een expositie daarover te ontwikkelen, genaamd Facing Blackness. Dat wilden we eigenlijk al dit najaar openen, maar we vonden zoveel informatie dat we dachten, oké, dit moeten we wel goed bekijken. En zoals nu komen er steeds weer nieuwe dingen naar boven. Dus daar nemen we wat meer tijd voor en we streven ernaar om het in het voorjaar voor volgend jaar te openen. En in dat kader doen we eigenlijk ook een oproep aan iedereen. Voor als jullie nog interessante verhalen hebben, objecten. Van Lulu hebben we prachtige foto's gekregen, een aantal hebben jullie al gezien. Deel het met ons en dan kunnen we dat wellicht onderdeel maken van die expositie. Raoul zit hier in de zaal die dat gaat ontwerpen. En
daarover gesproken, je noemde het net al, Shaila Goré was ook een van de personen die actief was in Zwarte Piet en Zwart Verdriet. En Lulu, je hebt wat mooie beelden met ons gedeeld. Ja. Het is een kort item van AT5. We hebben al een heel klein stukje ervan gedeeld op Instagram. Maar het geeft een mooie indruk van hoe het er in die tijd aan toe ging. Zwarte Piet is zwart verdriet. Onder dat motto voerde een groep Antilliaanse en Surinaamse jongeren vandaag actie tegen de gekleurde hulp van Sinterklaas. De Antilliaanse en Surinaamse jongeren vinden dat het zwarte hulpje van Sinterklaas de negatieve beeldvorming van mensen van Afrikaanse afkomst in stand houdt. De neger in een ondergeschikte positie is volgens de groep een erfenis van de slavernij. We zijn de moorkoppen, we zijn de negerzoenen, we zijn de associaties met rum, cacao, koffie, drop, bananen, zijn we zat. We willen serieus genomen worden, we zijn geen klauw, oké? We willen niet meer uitgebeeld worden op een verkleinende, vernederende, denigrerende manier, oké? En daarom zeggen wij, haal die troep van je stomme kop. Want dom zwartje zit erop. Met de demonstratie en het uitdelen van folders hoopt de groep mensen bewust te maken van de onderdrukking van zwarte mensen tijdens het traditionele feest. Om in Sinterklaasstijl te blijven, maakten ze een toepasselijk gedicht. Een witte man als knecht, dacht je dat nou echt? Nee, Piet moet doen wat Sint van hem verwacht, anders wordt hij in Spanje zwaar gestraft. Zij hebben hem in deze positie geplaatst. Ja, ze kunnen het feest niet vieren zonder slaaf. Wel, wij vinden dat Sint Piet moet laten gaan, want met dit spel blijft apartheid bestaan. Heerlijk. Ja, wat waar kijken we naar? Dit is Shaila. Wat zien we nog meer? Ja, zij was de enige, dat zei ik ook laatst in Tivoli, Utrecht. Zij was de enige in Nederland die ons een podium gaf. Toch bij het radiostation. We zaten daar iedere week, zaten we daar, Uptown Radio. En ja, wat zien we daar? We zien, dit is dus 1994, toen we uit de Bijlmer weggejaagd zijn. En we naar de binnenstad gingen. Dat is dit fragment. En het interessante daaraan vind ik ook dat we verstuurden persberichten. We lieten altijd weten waar we waren. Maar de pers kwam niet naar de Bijlmer. Want zij zijn niet geweest in de Bijlmer op dat moment diezelfde middag. Maar ze kwamen wel naar het centrum. Dus AT5, de studio zit ook in het centrum. De Bijlmer vonden ze kennelijk te ver. Maar het Leidseplein konden ze wel bereiken. En dat is ook interessant, want op die manier bleef ook veel onzichtbaar van wat er in de Bijlmer eigenlijk gebeurde. Er is ook lange tijd dat de lokale echo, ja, je zou denken, die komt dan wel langs. Maar die heeft ook jaren gewoon niets over ons geschreven. Er was echt een bewuste poging om je de mond te snoeren door je te marginaliseren. Dat was gewoon echt een strategie. Er was wel eens, ik kan me nog herinneren, ik herinner me dingen in fase 6, soms komen dingen beeld in mijn hoofd. Ik weet nog dat één school in Zuidoost, een basisschool, had ik zover gekregen om ook tegen Zwarte Piet te zijn, dat was de Crescendo. Ik ben even de naam van de directeur vergeten. Ja, volgens mij, zijn achternaam? Latschman, volgens mij. Ja, volgens mij was hij het. Was dat enige school, toch Jafar, volgens mij die we zover hebben gekregen om tegen Zwarte Piet te zijn. En voor de rest kregen we geen enkel school mee. Ja. En wat hield dat in voor die school tegen zover ik me kan herinneren, ik moet wel even echt teruggraven hoor, dat er geen gesminkte zwarte gezichten op school kwamen. Wow. Ja. En de liedjes. En de liedjes, ja. Ja, en gespikkelde pieten. Okay. Ja, kleurde gespikkelde. En een groot verschil met de afgelopen 10 jaar is natuurlijk dat we nu minder afhankelijk zijn van massamedia. Toen de tijd... we hadden geen mobiele telefoons, volgens mij. Geen internet, geen social media. Dus in die zin waren jullie redelijk afhankelijk van de krant, AT5 en andere media. En als zij dat verzwijgen en geen probleem vinden, dan ja, wat doe je dan? Maar nu hebben we social media en een goed voorbeeld daarvan is denk ik ook jouw verhaal, Pelle. Ja. Want jij was... Volgens mij niet eens echt van plan om naar dat protest te gaan? Nee, het protest speelde zich af in het centrum van Eindhoven. En ik woon zelf aan de stad. En mijn zoontje Kimani die had een activiteit toevallig die dag.
op hetzelfde plein waar de demonstratie zich bevond. En ik had mijn zoontje letterlijk net afgezet en ik hoorde gewoon een menigte. Maar we hebben midden in Eindhoven hebben wij een hele bekende grote kerk staan. En het geluid, de echo kwam vanuit de kerk. En ik had zoiets van, wat gebeurt daar op die zaterdag bij die kerk, weet je? Waarom zijn mensen zo luid? En ik zag alleen een hele golf aan mensen, maar ik kon helemaal niet zien wat er gebeurde. En besef, het waren zoveel mensen dat ik op dat moment van een afstand, ik zag Jerry en zo niet eens staan. Want zoveel mensen stonden er omheen. Dus op een gegeven moment dacht ik van, ja, ik ga toch even kijken. En hoe ik dichterbij kwam, hoe ik nog steeds gefixeerd was over wat gebeurt daar nou aan het einde van de menigte. Dus ik ben helemaal niet bezig dat ik eigenlijk gewoon midden in de zee van hooligans en boze pro-pieten en boze witte mannen loop. Dus ik loop daar naartoe en ik zie ineens Jerry Afree met zijn bordje staan. En ik denk dat ze met max 15 man stonden. Echt een hele kleine groep. En er stond één jonge dame bij, Diamond Lewis. En Diamond stond daar met haar bordje. En Diamond was in principe naast Jerry de enigste, net als mij, qua dark-skinned person die er stond. En op een of andere manier, ik merk dat zelf ook vaak met demonstraties, zijn ze op jou gefixeerd. En iedereen was bezig met haar. En zoals je de meeste mensen in het filmpje hebt gezien, werd ze uitgemaakt voor hoer van de zwarte, bolletjes slikker. Oh, ja. Ze hebben echt de meest naarste, racistische, vrouwontvriendelijke opmerking gemaakt die ik ooit in mijn leven had gehoord. En het was voor mij zo, want je bent bezig met alles wat er om je heen gebeurt, maar ondertussen heb je iets van, hoezo gebeurt dit in mijn stad? Wat is dit? Ik woon hier al 8 jaar, ik heb hier een kind die hier geboren en getogen is. Ik kom hier elke dag. Wat is hier aan de hand? En ik zie gewoon, de demonstranten van Kikatsa Tipi stonden daar gewoon zo stil, zo vredig. Er is zelfs een foto van Jerry Afree met een eierschaal op zijn hoofd. Ze gooiden eieren naar ze, ze gooiden blikjes naar ze, ze gooiden leuzen naar ze. Ze waren white boy aan het zingen. Ik heb later pas het liedje opgezocht, want ik ken heel het liedje niet. Maar ze zongen een liedje, dat is blijkbaar white boy. Ze zongen, bepaalde mannen hadden hun zoons meegenomen. Dus één man heeft gewoon een kind van, ik denk, 1 jaar of 10, 11 op zijn schouders. Helemaal pikzwart gesminkt. En die staat dan visten de hele tijd omhoog te gooien. Of hij doet de Hitlergroet. Het was echt heftig. En hij jut ook de hele tijd de hooligans op. En dan de hooligans dan, hey, dan gaan ze meedoen. En wat mij het meest raakte was dat, ondanks dat dat gebeurde, de agenten stonden dan wel om de demonstranten heen, zou ik maar zeggen. Dus dan had je de demonstrant op het pleintje, een rand van agenten eromheen. En dan precies, dit zijn de agenten, dan precies hier gelijk staan die mensen dan gelijk op hun energy, weet je wel, in hun face. En dan zie je blikjes en eieren en van alles gaan. En je ziet agenten gewoon, en ik weet niet, maar dat triggerde iets in mij. Dat ik dacht van, wow, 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 wat gebeurt hier? Mm-hmm. Like, you're supposed to protect that woman. Yeah. That man. Dat zijn citizens, dat zijn burgers. Hoezo doet u niks? Yeah. En dat deed zo erg iets met mij. Ik weet niet of het mijn moedergevoel was of mijn sistergevoel. Ik weet niet wat het was, maar ik had zoiets van, I have to do something for my people. Dus op een gegeven moment begon ik met hen te communiceren van, hey, ik zie jullie. Ik zie jullie, weet je wel? Ik zie jullie. Ik hoor jullie. Sterk dat jullie hier staan. En ik begon met Diamond te praten. Van, kijk maar naar mij. Weet je wel, focus je op mij. Sis. Focus je op mij. Let niet op die mannen. Focus je op mij. Ik zie je. Are you good? En ze keek echt naar mij. En ze herkennen mij ook gelijk. Want we kennen elkaar natuurlijk wel van zien. En daar begon het ermee. En talking about social media. Op het moment dat ik met Diamond bezig ben, komt de eerste man al mij duwen. En ik heb zoiets van, wow, what the hell? En voordat ik dat kan beseffen, komt iemand anders al aan de andere kant. En voor ik het weet, word ik, zoals je op het filmpje kan zien, word ik omsingeld door een groep witte mannen. En sommigen zeggen zelfs, ze zijn zelfs in mijn oor bezig met allemaal dreigement. Ik zou het niet zeggen, want er zijn kinderen bij. Maar ze zeiden heftige dingen tegen mij. En het ziekste was, hun vrouwen stonden letterlijk 1 meter achter mij. En die waren gewoon die mannen toe aan het roepen van, ja, wow. Weet je wel? En ik dacht aan mezelf, wow, mevrouw. Ik was toen de tijd 27. Ja, 26, 27. Ik dacht, wauw. Je bent mijn moeders leeftijd, om maar zo te zeggen, van die generatie. Je bent zelf een vrouw. Los van of je wit, zwart, geel bent, je bent zelf een vrouw. En je ziet jouw man een andere vrouw belagen. En je stapt gewoon niet in. You didn't help me. Je kijkt me nog aan en je zegt nog tegen je man van, ja, go for it, weet je wel. Get that black bitch, get her, weet je wel. Dus ik had ergens iets van, wow, wat gebeurt er? En dan moet je snel schakelen, want over 2 uur moet ik mijn kind ophalen. Yeah. En ik sta nou hier. Dus wat ga ik hier nu doen? Want de politie staat er ook. En ze staan erbij letterlijk en ze doen niks. Dus ik moest echt heel snel schakelen en ik weet niet waarom ik het deed, maar het eerste wat ik deed was, ik pakte mijn iPhone en ik drukte op live. Ik ging naar Facebook, want ik dacht, bellen kan wel, maar dat werkt misschien niet.
Facebook live. En ik ben gewoon die live ingedrukt. Ik ben helemaal niet live, zo live ingedrukt. En ik heb mijn telefoon vastgehouden. Terwijl ik, blijf van me af. Ga weg. Blijf van me af. Blijf van me af. En op een gegeven moment hoor je mij ook volgens mij zeggen, waar is de politie? Yeah. En pas op het moment dat ik zeg, waar is de politie? Want wat mensen niet zien, ik word hier geduwd door die mannen. Die agent staat hier, hè? Die agent ziet mij gewoon al 1 keer geduwd worden. Ja. 2 keer geduwd worden. Ja, 3 keer. Precies. En ik heb nooit de dag tijd of kans gehad om die man te spreken. Maar iets in mij zegt altijd, ik wil die man zo graag spreken en vragen, waarom heb jij me niet geholpen? Ja. En dat zie ik ook. Dan zie ik dat hij jou weghaalt uit die situatie. En niet die mannen. En niet die mannen. Mm-hmm. En dat is ook iets wat mij getriggerd heeft en best wel getraumatiseerd heeft. In de zin van, do I trust these men, these white cops? Can I trust them? Because we hebben allemaal gezien wat er is gebeurd en niemand kwam voor mij. Niemand gewoon, snap je? En het is pas wanneer ik zei van, gaat de politie nog iets doen? Dan zie je inderdaad die agent mij zo, weet je wel, van ja, het is maar dan dat het moet, weet je wel. En wat ook verpand was aan die dag, wat ik nooit meer vergeet was, er was heel veel pers aanwezig. En jullie hebben natuurlijk allemaal wel gezien wat er was gebeurd, maar wat de meeste burgers hebben gezien was hoe de menigte, zou ik maar zeggen, zogezegde demonstrant wegjoeg uit de stad. Zo heeft RTL het op het nieuws gebracht en SBS6. En dat was ook voor mij de eerste keer als een black woman en als een burger om te zien waar jullie al die jaren mee te maken hadden. Hoe de media alles dus twist. Ja. Dat was voor mij de eerste keer dat ik het zelf zag, want ik stond daar zelf. Ja. En dan kom je s'avonds thuis om 8 uur nieuws. En dan kijk je naar het nieuws en denk je van, dat is helemaal niet gebeurd. Mm. Waarom laten jullie dit zien? Waarom laten jullie niet zien hoe die witte mannen mij aanvielen? RTL4, SBS, Hart van Nederland, weet je wel? So I thank God, Vice Nederland nogmaals, ik ben hen zo dankbaar. Vice Nederland was daar aanwezig, ik had het ineens gezien. En de cameraman heeft op het juiste moment die recordknop gedrukt. En hij heeft vastgelegd wat dus uiteindelijk viraal is gegaan over de hele wereld. Dat is echt mede dankzij Vice Nederland. Ja. Als Vice Nederland dat niet had vastgelegd, zat ik hier waarschijnlijk misschien niet eens. Had ik waarschijnlijk niet de juiste hulp gehad die ik heb gekregen om ermee om te gaan. Want er komt op een gegeven moment een heel land over jou heen als er iets met jou overkomt. Ja. Ik werd van alle kanten bedreigd met mijn kind. Er moest de beveiliging om mijn huis komen. Ik woon alleen. Ik ben een grote donkere vrouw. Ik val gewoon op. Dus er gebeurde van alles. Met je zelf gelijk contact met me opgenomen. Jeffrey en Vriel gelijk. Wat kunnen wij voor jou betekenen? Laat ons jou helpen, laat ons jou faciliteren, want we know what it is. Ja. Maar wat jij hebt meegemaakt as a woman as well, snap je? Hoe kunnen we jou faciliteren? En zo ben ik in contact gekomen en my community had my back, godzijdank. Mm. En zo heb ik daar doorheen moeten manoeuvreren. En de afgelopen 3 jaar is voor mij gewoon een rollercoaster tot de dag van vandaag eigenlijk. Ja. Ja. En hoe voel je je nu op dit moment? Ik ben nu denk ik sinds een jaar bezig met het verwerken van alles een beetje. Want dat heb ik eigenlijk niet echt de kans voor gehad, zou ik maar zeggen. Dus ik ben nu op zoek al een tijdje naar een life coach. So if everybody see me, if you're a person of color, and you can help me out, please. Want ik wil gewoon die dingen feesten in de zin van, het is gebeurd en het is niet erg, maar ik moet het een plekje geven. Ja. En hoe doe ik dat en hoe ga ik daarmee om en hoe neem ik dat verder mee in de toekomst, in mijn carrière en in de dingen die ik wil doen, zonder dat het een, moet ik dat zeggen, I don't want it to be anger. Want ik wil, snap je wat bedoel? Ik wil niet dat het moet mij voeden, maar niet op die manier. Dus ik wil ermee om leren gaan, zou ik maar zeggen. Dus toen ik net hoorde dat jij zei van, ze trokken het gewoon uit mijn hand en zelfs vrouwen vielen me aan. Ik voelde die zo erg, dat ik dacht van, damn, toen al ook gewoon. Ja. Weet je wel? Ja. Dat eigenlijk had het bij jou al moeten stoppen. Mm. Het feit dat het bij mij dan nog doorgaat. Mm. Snap je? En dat was voor mij de reden om te zeggen van, hier bij mij gaat het nu stoppen. Mm. Mijn dochter, mijn zusje, mijn buurmeisje, hun gaan dit niet meemaken. Hands off our women, hands off our kids, hands off our culture. Dus dat was voor mij wel de drive. Wow. Heftig. Ja. Ja, nee, ik zei het al, die dag en meerdere keren erna van, ik vond het supermoedig dat je daar überhaupt durfde te staan. Want zoals je aangaf, het was een heel klein groepje die daar in Eindhoven staat. En soms als ik naar die dingen kijk, denk ik van, how crazy are we sometimes? Weet je, om eigenlijk je veiligheid in gevaar te brengen om deze rotzooi te veranderen. En al helemaal inderdaad als zwarte vrouw in Eindhoven is dat gewoon een enorm risico. Ja. En wat veel mensen dan ook onderschatten is de impact dat het heeft, hè, op je, of kan hebben op jouw
mentale gezondheid, eventueel zelfs je sociale en economische gezondheid. Volgens mij gebeurde de intocht was op een, het was allemaal zo apart, de intocht was op een zaterdag, weet ik nog heel goed. Tegen zondag was ik overal op internet, want het was vooral viraal gegaan. En toevallig zondag moest, vergeet ik nooit meer, moest Nederland spelen, weet ik nog. En ik weet nog dat Nederland had gewonnen. En dan ging het van zaterdag, ga terug naar je eigen land, kut zwart, hoer van de zwart. En zondag was het, our boys. I was like, our boys, dat zijn allemaal brown boys die voor jullie gescoord hebben in Nederland. Ja. Like, wat gebeurt hier? Ja. Zaterdag kon ik terug naar mijn eigen land en zondag is, our boys. Ja. Er gaat hier iets mis, dacht ik, weet je wel. En dan maandag breng je je kind naar school. En je weet niet, zo'n beladen gevoel was dat. Ik wist niet hoe, ik had daar iets van, moet ik hem nou brengen, moet ik hem nou niet brengen? Nee, hij kan er niet leiden wat ik heb meegemaakt. Dus ik heb gewoon een gesprek gehad met mijn kind zondagavond. En ik heb hem naar school gebracht zelf. En ik heb de directeur kwam al gelijk aan mij toe. Want die had natuurlijk al dingen meegekregen. Eindhoven is een kleine stad, dingen gaan snel. Dus ik heb een gesprek met de directeur gehad van... Wat er ook gebeurt, zorg gewoon dat mijn kind veilig is. Dus als je iets raars ziet bij school of whatever, bel mij. Don't hesitate, call. Weet je wel? En als iemand mijn kind lastig valt, of een andere ouder iets tegen mijn kind wil zeggen, ik ben niet fysiek aanwezig, be there for my child. Ja. Weet je wel? Want ik was heel erg bang dat een andere volwassene, want vaak zijn het de volwassenen, het zijn niet de kinderen, het zijn vaak de volwassenen. Ik was heel bang dat een volwassene misschien mijn kind ging aanspreken op school van, ja, wat jouw moeder heeft gedaan, weet je wel? Ja. Want ik kwam, Kimani is nu 11, dus hij was toen 7, 8, toen het mij overkwam. Ja. En hij kwam op school en het was, ja, we hebben jouw mama gezien. En mijn papa zegt dat jouw mama dit is en jouw papa mama is. Snap je? Dus hij krijgt dat al op zich, weet je wel? Mm-hmm. En dus dat was wel heftig, inderdaad. Dat vond ik denk ik het moeilijkste. Het was niet zozeer jezelf, maar je hebt een beetje iets van je naaste. Ja. Hoe gaan we dat doen met je, nou, hoe bescherm ik mijn kind hiervoor? En, want mensen zijn impulsief. En to be honest, ik kan wel aangifte doen, maar ze doen niks met die aangifte. Ja. Want een jaar later ben ik weer aangevallen geweest in mijnzelfde stad. Ja. Ik liep naar de Albertijn en iemand herkende mij dus van de intocht. Ja. En ik loop voorbij en ik zeg gewoon heel netjes, goeie avond. En het was geen goede avond. Ja, ik weet wel wie je bent. Jij K, dit en dat. En terug naar eigen land. En Afrika dit. En jullie zijn zelf slaven. En je kent het wel, hè? De standaard. Show me die man de witte slaven, alsjeblieft. Show them. Ik ben helemaal klaar met die toren. De common sexy man daar, zeg maar. Ja, precies. Dus ik liep dat weer. En jullie waren zelf. En wij waren jullie slaven. En heel allemaal dingen. En wacht maar, want toevallig waren we een optocht die zaterdag. Wacht maar zaterdag. Ga je zien. Vorig jaar was nog niks. Wacht maar. De eerste keer komen er twee keer zoveel mensen. En ik had gewoon zoiets van, sir, fijne avond. Dus ik ben gaan pinnen. Maar ik moest weer er langs. Dus ik kom de terugweg. Terwijl ik blijkbaar aan het pinnen stond in de Albert Heijn. Die man had zich al zo opgewonden. Van oeh, ik heb niet alles kunnen zeggen tegen haar. Dus tegen de tijd dat ik terugliep was het ja. En als ik jou de volgende keer zie, ik steek jouw huis in de fik. En jouw moeder dit en jouw kind dit. En that triggered something in me. Like, wow, we're going far. En voor ik het wist kwam er één witte vuist op mij af. Wow. En dan moet je snel schakelen. Again, wat ga ik doen? Ga ik die vuist incasseren of ga ik hem uit de weg. En ik weet niet wat ik heb gedaan, maar ik heb hem een soort van laten vallen, waardoor ik die vuist niet kreeg. En toen ik opstond, want het gebeurde bij een terrasje, heb ik de eerste stoel die ik kon vinden, heb ik gepakt. En toen gingen alle stoelen die man zijn kant op, weet je wel? Ja. Dat was mijn reactie. En doordat ik met die stoel aan het gooien was en aan het schreeuwen was, weet je wel, van, what the F is you doing, weet je wel? Kwam de kroegeigenaar naar buiten met de gasten binnen. En die hadden zoiets van, what's happening? En terwijl hun buiten komen, wil die man voor de tweede keer voor mij komen. Dus hun hadden ook zoiets van, wow. Waar ga jij naartoe, vriend? Rustig. Ja, dan krijgt de rest van de buurt het mee. En mensen komen kijken. En dan voelt zo'n man zich natuurlijk, oh ja, nee, dat is helemaal niet mijn bedoeling. En ik ben helemaal niet zo. En ik doe dat niet, want mijn buurman is ook een Surinamer. En ik kan daar heel goed mee praten. Weet je wel, krijg je dat? Dus dat was heftig. Dus dat was, ik heb net dat jaartje kunnen, een beetje een plekje kunnen geven, dan komt het gewoon weer iemand op je af. Niet te geloven. Dus ik had echt zoiets van, what's happening? En dan vorig jaar in Maastricht kwamen er honderden hooligans op ons af. Wow. Nog meer boze witte mannen. We moesten eerst op een plek staan. Ik kom aan, het was al gelijk, Pelle mag hier niet heen komen. Zij moet daar en daarheen komen, want het is veel te gevaarlijk. Mensen probeerden ze om te singelen. Sletje werd er tegen gezegd. En ook weer heel vrouwontvriendelijk. Ik ben uiteindelijk, de demonstratie was volgens mij van 2 tot 4. Ik was pas 9:30 thuis. Zo. Bij mijn kind, want ik zat ergens in een bunker in Limburg. En daar moest ik blijven, want er waren gewoon mensen letterlijk op motors en auto's aan het rondcirculeren om te zoeken waar ik was. En ik weet niet waarom, maar ik ging naar de demonstratie met blauw haar.
Because that's just me. I'm not going to change you. Because, nee, that's just me. Ik hou van mijn haar te kleuren, dus ik had toevallig blauw haar. Dus ja, zoek die donkere vrouw met blauw haar maar even in Limburg. Dus dat was echt heftig. Maar ook dat is dat je weer denkt van, damn. Wow. Maar hoe zijn jullie omgegaan? Ik vind het heel erg om dit... Ja, ik vind het echt heel erg om dit te horen. Ik vind het echt vreselijk. Ik moet echt mijn tranen gewoon inhouden voor je, weet je. Ik vind het echt erg. Wat ik wil zeggen is dat ik nooit deze stap heb kunnen maken. Om, dankjewel. Ja. Ik heb nooit deze stap kunnen maken. Omdat ik daar niet kan staan en eieren kan ontvangen. Ik kan dat niet. Horen we vaker hoor, horen we echt vaak. Ik zou radicaliseren. Ik zou een plek moeten opzoeken waar ze me opleiden tot soldaat of zo. Want ik zou dit niet kunnen. Weet je, ik kan niet vredelievend daar staan terwijl er zoveel en rustig blijven. Dat kan ik allemaal niet. Ik heb echt nagedacht over, moesten wij niet bij zo'n in die tijd, van moeten wij niet bij zo'n optocht gaan staan, weet je. Maar ik wist, als we dat gaan doen, er worden gewoon massaal aangevallen. En dan zal ik nooit meer dezelfde persoon kunnen zijn. Dan radicaliseer ik. Ik wist dat het effect op mij zou hebben. Dus vandaar dat ik dat ook nooit heb voorgesteld of wat dan ook. Uiteindelijk hebben we dat ook nooit gedaan. Maar ja, ik ben gewoon niet een persoon van... Voor mij, sorry, maar ik ben een beetje een oog om oog, tand om tand persoon. Meer wil ik er niet over zeggen. Ja, zover is het in mijn persoon nog niet gekomen. Ik weet niet zeker dat de zwarte vrouwen veel, hoe zeg je dat weer? Ze zijn een betere slachtoffer voor witte mannen dan als een zwarte man voor een witte man staat. Dus in zoverre hoe jij hebt meegemaakt, heb ik niet meegemaakt. Wel heb ik meegemaakt dat we ook echt zijn uitgescholden. Ook bespuugd trouwens, heb ik ook een paar keer meegemaakt. Maar zo erg wat jij hebt meegemaakt, dat heb ik niet meegemaakt persoonlijk. Wat ik wel ook nog daarnaast heb meegemaakt, ik was natuurlijk ook werkzaam bij Swazoom, ook op de hogeschool in Holland. En ik was heel assertief en we gingen echt van alles organiseren. Ik moest wel steeds op gesprek komen bij de directeur, en waar ik heel gewoon fel was hoor. De adjunct-directeur trouwens, de directeur was nooit in wegen en in het veld te zien. De adjunct-directeur vond het altijd heel vreemd van, ja maar we hebben toch een studentenorganisatie hier op school, SST kan ik nog herinneren. Voelen jullie niet thuis op school, wat is er aan de hand? Want de directeur zocht het in de zin van, ja is er iets mis met jullie, wat begrijpen jullie niet? Ook bij Swazoom heb ik heel veel meetings georganiseerd, maar ook Kunta. En ik weet nog dat ik daar ook op gesprek moest komen bij de directeur. En het was een hele discussie geworden. Dus op verschillende plekken waar ik heb gewerkt, was ik altijd fel en ook echt alles georganiseerd. Maar men begreep het vaak nooit waarom we dit gingen organiseren. Totdat ik vanuit mijn eigen organisatie ontdekte dat ik gewoon zelf kon organiseren en niemand meer iets kon zeggen van oké, wat ga je organiseren. Ja. Jullie hadden daar straks ook mooi over de brotherhood die jullie al toen hadden. Ja. Dat vond ik ook mooi, want ik heb sinds dat mij is overkomen in Eindhoven, heb ik constant, tot de dag van vandaag, krijg ik berichten van Black Brothers die tegen mij zeggen van, I just wanted to tell you that I see you sis and I love you sis. En ik vind het zo erg dat wij of iemand daar niet voor jou was die dag. En dan denk ik van, don't feel like that, weet je wel, maar ik krijg dat heel vaak. Te horen van voor zwarte mannen in de community dat ze dat zeggen van, als ik naar die beelden kijk, as a black man, as a father, as a brother, as a son, it hurts me. En het was ook dope dat ik toen een bericht kreeg van iemand die ook een soort van brotherhood alliance had opgezet. Of dat je voortaan ziet bij de veel demo's dat wij ook gewoon broeders hebben die dan niet, net als wat jij net zei, van ik wil niet met jullie mee demonstreren, want ik zou dat niet kunnen. Maar ik wil wel aanwezig zijn voor het fact van, don't touch anybody. Weet je wel, voor protection. Yeah. En dat is iets wat je steeds vaker ziet. En ik zelf persoonlijk heb ervaren dat ik dat heel prettig vind. Dat geeft mij zoveel rust, wetende dat ik naar een demo ga en dat ik gewoon een bericht krijg van ACES. Wij komen ook, weet je wel. En dat er een of andere black-owned security business daar aanwezig is met een paar brede broeders. Dat ik denk van, ja man, die hebben genoeg foevoe gegeten. Raak me aan, ga je zien. Weet je wel, raak me aan, ga je zien. Maar dat moet eigenlijk ook echt een voorwaarde zijn, weet je. Als je dit soort demonstraties houdt, dat er bescherming is. Je, weet je, het is...
te veel om van een mens te vragen om je daar zo bloot te stellen aan al dat geweld. Het is te veel gevraagd. Maar het is eigenlijk erg, vind ik, dat wij dan zelf als community zoiets hebben van we have to come up with something to protect our people. Terwijl je eigenlijk daar bepaalde mensen voor hebt, hè, we weten allemaal wie, die daar opgeleid voor zijn om dat te doen. Ja. Maar omdat they're lacking in doing that, moeten wij eigenlijk onze eigen levens, want zo is het eigenlijk wel een beetje, op het spel zetten. En dan heb je vaders en moeders en tantes en hè, mensen, pilaren in de community, die dan dat initiatief nemen. Wat super mooi is, maar het is eigenlijk super jammer, vind ik, dat dat moet gebeuren. Mm-hmm. Dat zegt nog niet zijn. Mijn moeder was altijd heel angstig als ik hiermee bezig was, nog steeds. Ze zegt altijd van, moeder gaat me altijd gelijk. Maar ze zei altijd van, nog steeds zegt van, pas op, want dadelijk gaan die mensen je iets aandoen. Dus als ik het huis ging, was altijd van, mijn moeder was altijd angstig als iets zou gebeuren. Herkenbaar, bij mij ook. Niet alleen moeders, familieleden, iedereen. Ja. Maar heel herkenbaar dit. Het geweld is een van de belangrijke dingen die impact hebben gehad natuurlijk. Als ik kijk naar wat staat je bij van de afgelopen 10 jaar, is het eerste wat ik aan denk gewoon echt het geweld. Op verschillende manieren, fysiek, mentaal, verbaal, digitaal, mentaal, noem maar op. Maar desondanks zijn er toch mensen op allerlei manieren opgestaan, hebben ze die risico's genomen. En die discussie van hoe ga je om met die dreiging en geweld, daar hebben verschillende mensen ook verschillende visies op gehad en veel discussies over gehad. En dat hebben wij bij Kalsit ook geprobeerd op een strategische manier juist in te zetten en gebruiken. Die dreiging van geweld, die dreiging van escalatie, kan je ook juist als een kracht gebruiken, omdat de powers that be, de staat, juist ook bang is voor die escalatie. Kunta, kan jij daar wat meer over zeggen? Hoe jij terugblikt op de afgelopen jaren en zeker in het licht van wat Perlin het heeft gedeeld. Ik merk dat dit me heel erg raakt voor het eerst, man. En, mij ook. Ik had het laatst ook. Ik was laatst op het werk, was ik herfstgast. Ik werk bij een hele grote jeugdzorgorganisatie. En ik heb altijd mijn activistische identiteit heel erg gescheiden gehouden van mij. Van mijn identiteit als jeugdzorg, onderwijs, welzijn professional. Het was wel interessant, want ik werd dus een uur of zo geïnterviewd op het werk. En het ging juist gewoon over dit, zeg maar. Wat wou ik zeggen eigenlijk? Wat vroeg je me ook alweer? Ik weet het, it's a lot. Oh ja, nee, ik ben best wel... Hoe blik je terug op de Ja, en ik merkte dat wou ik zeggen. Dat ik daar toen ook best wel... Ik keek toen terug naar die beelden die Sunny had geschoten in Gouda. En, zoals dit. Ja, deze beelden. En dat is hoe lang geleden? Zeven jaar geleden. En toen, maar ik moest zelf beelden zoeken om dat ze op te sturen en dan gaan we praten. En toen, ik keek ernaar en ik werd gewoon emo. En dat was voor mij voor het eerst. En ik ging mezelf afvragen, wat maakt dat dit me nu raakt? Ben ik gewoon nu een oude zachte lul geworden? Of weet je, wat is het precies? En ik denk dat op het moment, ik ben geen actief onderdeel van KZP, al een tijdje niet meer. Daar kunnen we het straks over hebben als je wilt, Mitchell. zou kunnen. Maar ik merk dat op het moment dat je echt erin zit met twee benen in de grond, dat je voor jezelf een bepaalde afstand creëert, bijna zo'n soort kopingsmechanisme, om met die situatie om te kunnen gaan. Dus zeg maar op het moment dat je daar staat en mensen proberen op je te spugen. Ik weet nog in 2011, ik zie mijn zuster Kitty, die komt net binnenlopen. Op een gegeven moment, toen werden gearresteerd, ook op het Leidseplein was dat in 2011. Op een gegeven moment liep er een agent en die liep heen en weer en die zei, wij doen dit voor de blanken. Een agent, een motoragent. De blanken hebben ook rechten. En ik stond daar in de boei en ik dacht van, weet je, maar je moet een bepaalde afstand creëren tot hetgeen je op dat moment doet om het te kunnen dragen. Ja. Anders hou je het niet vol. Hè? En die afstand, zolang je erin zit, blijf je die afstand houden om door te kunnen gaan. Begrijp je? Dus er is geen ruimte voor emoties, er is geen ruimte voor niks van dat. Het is gewoon
verstand op nul. Weet je, wat is strategie, wat is plan? En daarom vind ik wel mooi wat je nu toevoegt. Want eigenlijk de primaire insteek van Kick-Out Zwarte Piet is de dreiging van escalatie gebruiken als een politiek instrument. Het was nooit bedoeld om hand in hand met politieagenten of dialoog en zo. Het was echt de dreiging van escalatie. We zagen gewoon in van, hey, dit is een instrument dat we nog niet hebben gebruikt in deze strijd. De taal van de mensen met wie we soms proberen te communiceren is geweld. Visueel geweld, sociaal geweld, spiritueel geweld, financieel geweld. Mensen raken hun baan kwijt op mensen die zeggen Zwarte Piet is wat verdriet. Op alle mogelijke manieren. En van ons wordt constant verwacht, ja, dat je geweldloos reageert. Stel je voor dat mensen tegen jou zouden zeggen van, hey, je mag die stoel niet gebruiken om jezelf te beschermen, want je moet geweldloos zijn. En als je de historie bestudeert, zie je dat een eis is die altijd wordt gesteld aan zwarte mensen die verandering willen brengen of die zeggen, hey, dit dehumaniseert ons, het moet anders. Ja, is goed, prima, maar vreedzaam, ja. Geweldloos. Hè? Je mishandelt iemand, je slaat hem helemaal de tyfus, maar reageer jij geweldloos. En owee, als je met één letter, als je de g van geweld noemt, of agressoren, hooligans, rebellen, plaatsen op de terrorisme bestrijdingslijst. Dat is bizar. Dus anyway, ik kijk naar die beelden en nu ik dit hoor, zeg maar, want ik wist dit niet zo helemaal inside. En ook met Jeff, ja man, dat is, ja, ik was even mezelf op mijn tand aan het bijten. Maar dat komt echt binnen, man. En het is eigenlijk bizar dat we in 2021, ik hoorde, toen jij net je verhaal vertelde, hoorde ik Tupac. Ik hoorde Tupac zeggen, want ik hoorde jouw verhaal en toen die vanavond, toen hoorde ik, some things will never change. True. Yeah. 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 En we doen ons best, zodat het over 10 jaar niet zo is. Maar we moeten soms ook realistisch zijn. Ja. Wat je wel kan zeggen is dat nu, in de laatste 10 jaar, heb je wel een hele massa bewust gekregen. Maar toen wij bezig waren, het was zoveel moeite om de massa, vooral de zwarte achterban, te informeren en te mobiliseren. Want ik kan me nog steeds, ik zei het al in het begin, ik werd gek verklaard dat ik tegen Zwarte Piet was. Vanuit de eigen zwarte gemeenschap, niet iedereen, maar... We werden bijna vergek verklaard dat we daar tegen gingen strijden. En nu zie je dat iedereen, ik kom volgens mij nu geen enkel zwarte persoon meer tegen, die zegt van nee, je hebt ongelijk. Dus er is wel... Nou, je leeft wel in een bubbel, hè? Ja. Nee, maar soms... Nee. Ja, dat is waar. Want heel vaak, wij leven in onze... Als ik mijn Facebook moet geloven, gewoon is iedereen klein zo van Malcolm X. Ja. Maar de realiteit buiten die bubbel is vaak heel anders. Ja, klopt. Ik heb ook een voorbeeld daarvan, want ik neem aan, je hebt Antilliaanse roots, hè? Afrikaans, ja, ik snap wat je bedoelt, toch? Ja. Volgens mij ben ik ben van Congo dan. Ja, ja. En ik heb een zoontje die is half Antilliaans. Zo, die is van de Caribbean. En mijn aan zijn Antilliaanse kant, heeft hij familieleden die nog Zwarte Piet vieren. Ja. Snap je wat ik bedoel? Ja. Dus voor mij is het ook elke keer dat ik zeg van, ik weet het, ik zie mijn Facebook post. We weten wie ik ben. Jullie weten wat ik doe. Ja. Pero nog steeds, elk jaar. Ja. Komt hij daar naar binnen? Dus dat was voor mij ook dat ze zat van, oh, of course, dat ik ook voor mezelf als een black woman moest leren binnen mijn community van, tuurlijk, like, we all Africans at the end of the day, we are, because that's our heritage, maar we hebben natuurlijk Afro-Caribbeans en we hebben de African descendants natuurlijk. Dus voor mij is het, ik ben anders mee opgegroeid. Ik hoefde vroeger mijn schoen niet te zetten. Mijn Congolese moeder kwam beneden en zag die schoen, skipte die schoen heel rustig. En dan heeft ze de eerste dag gedaan, de tweede dag, de derde dag gedaan. Dus ik kom op school in de kring en iedereen zegt, ik heb dit in mijn schoen en ik heb dit in mijn schoen. En Perle zo, ik heb niks. Perle heeft niks. Maar je ziet het heel mooi hier op deze foto. En dat was omdat mijn moeder zoiets had van, wij doen die dingen niet in Congo, snap je? Ja. En een zwarte man is hier naar binnen gekomen en heeft mijn kind iets gegeven. Waar ik voor betaald heb ook nog, ben je gek? Ja, hoe heeft school het opgelost bij mij? Want ik was het donkerste meisje van het dorp. Ik ben in het dorp gekomen. Vaak als je van AZC, als je hier naar Nederland komt, word je altijd 9 van 10 keer in het dorpje geplaatst. Ja. Ze zet jou nooit in de Bijlmer of zo, between your own people. Nee, ze zet jou in het meest witste dorpje wat ze kunnen vinden. Dus ik kwam daar aan als Congolees meisje, met een alleenstaande moeder in Lieshout in Brabant. En ik was die enigste donkere meid van school. Echt letterlijk, waar dezelfde docenten aan je haren zitten elke dag van, zo was mijn omgeving. Dus toen mama daar niet aan meedeed, was het gelijk voor hen van, paniek. Want die kinderen hebben nou zoiets van, Perle heeft niks gekregen, maar dat moeten we niet hebben, die gemoerde onrust. Hoe gaan we dat doen? Dus mijn directeur van school, die heeft, al die tijd dat ik in de onderbouw zit, heeft hij dit op zich genomen.
En heeft hij ervoor gezorgd dat zogezegd die Piet dan elk jaar op school mijn cadeautje dropt, omdat hij mijn huis niet kon vinden. Oh, snap je? Zodat het voor de kinderen op school en in de klas dan niet raar was dat ik niks kreeg elk jaar. Ja. Want mijn moeder vertikte het nog steeds om die schoen te vullen. Ja. Dus het was voor mij op een hele jonge leeftijd duidelijk van, hey, deze feestdag is raar. Dat klopt hier iets niet. Dat was al voor mij duidelijk. Plus, de tweede keer dat ik ermee bewust was, als donkerste meisje van de school en de klas, is het dan, iedereen wordt gesminkt. Ze skipte mij altijd. Ze gaf me niet eens een streepje of een... Ze liet me gewoon zo. En dan had ik ook zoiets van, hè? Dus langzaam krijg je dat dingen wel, omdat je dan anders bent opgegroeid. Maar terugkomend op dat, ik heb wel mensen dus in mijn omgeving, die inderdaad dus dat alsnog vierden. Ja. Ja. Wat ik even nou verwijzen was een van de foto's die Lulu, Zwarte Piet en Zwarte Verdriet met ons heeft gedeeld. Waarin je een hele mooie banner ziet met een quote van Marcus Garvey en Bob Marley. Emancipate yourself from mental slavery. Want wat we natuurlijk niet moeten vergeten is dat veel van onze mensen natuurlijk honderden jaren lang zijn geïndoctrineerd. Ook met geweld, hè, met bepaalde beelden dat Zwarte Piet normaal is, dat het beeld dat Afrikaanse mensen van nature inferieur zijn, ja, dat gewoon zo is. En helaas is het zelfs na de afgelopen 10 jaar nog steeds zo dat helaas veel mensen nog zo denken. Dus wat we ook met die expositie willen doen is die geschiedenis laten zien van hoe die koloniale beeldvorming is ontstaan. We hebben daar best wel schokkende dingen over gevonden van Nederlandse wetenschappers, fysiek antropologen die schedelmetingen deden hier zo in het Tropenmuseum op de UvA. Ja, dus het heeft honderden jaren lang geduurd. Dus ik wil niet dat het nog honderden jaren duurt voor het weg is, maar het verklaart wel het een en ander. Mag ik vragen waar deze is gesproken? Ja, graag. Waar is dit? Waar was dit? Ja, ik weet het niet meer. Weten jullie het nog? Op een gegeven moment hadden we een strategie dat we gewoon overal verschenen. Dus dit was een andere demonstratie, maar dan verschenen wij gewoon met Zwarte Piet en Zwart Verdriet. Oh, okay. Dus als, ja, want we wilden namelijk ook de... Ja, we wilden de link leggen, want er was ook een soort dissociatie tussen bijvoorbeeld racisme-protesten en, weet je, Zwarte Piet. Ja. En wij brachten die twee samen, dus dat was een soort nieuwe strategie. En hier dus ook. En hier dus ook, want dit is gewoon op 30 juni. En dat was ook een nieuwe strategie om de link te leggen voor al die mensen die wel kwamen om slavernij te herdenken. Daar kwamen ze dan wel voor, hè, op 30 juni, wat heel goed is. Maar die legden ook niet die relatie met Zwarte Piet. Precies wat Otmar vertelt, als je in de Bijlmer liep... Hey Kitty. Ja. Als je in de Bijlmer liep, dan... verscheurde ze ook, kan ik me nog herinneren, de oude Surinaamse man, waar de posters waarin we de link legden tussen slavernij en Zwarte Piet. En dat hij boos op ons werd en dat hij die poster verscheurde. Wow. Best wel een groot aantal mensen. Ja, best wel groot. En ik moet je zeggen dat ik gelukkig ben niet in zo'n familie opgegroeid. Mijn ooms waren vrij radicaal, mijn vader ook. Die was echt van Say It Loud and Black and I'm Proud. En van de generatie van James Brown. Dus ik was niet opgevoed met van, je mag de eigen taal niet spreken. Je moet je niet te vernegerd gedragen. Weet je, ik was niet met die denkbeelden opgevoed. Dus ik vond het altijd wel heel erg chockerend als er zo gereageerd werd vanuit de Surinaamse gemeenschap. Ja. En er waren wel nog een aantal belangrijke mensen, oudere Surinaamse in die tijd. Ook wel belangrijk om te noemen, Celestine Raalte, die gingen we altijd vragen. Ik weet niet of je vader en Milton nog kunnen herinneren, Celestine Raalte, die gingen altijd de grote speeches doen. En Marlene Zeder was ook heel belangrijk, want we gingen ook altijd bij haar voor informatie over deze, als het ging om racisme in die tijd. Dus er waren wel een paar oudere. Chip Dollison was heel belangrijk. En ook L. Peterson. Voor mij kent niemand bijna L. Peterson. Maar L. Peterson was gewoon, hij had gewoon de info. Hij is overleden op Curaçao. Toen ik vorige 2 weken geleden op Curaçao was, vroeg ik ook nog naar iemand zo L. Peterson. Maar er waren wel een aantal mensen waar we terecht konden. Ja, dat klopt. Dat wil ik ook even noemen inderdaad. Want Hannah Belliot, voordat ze stadsdeelvoorzitter werd van Zuidoost, liep ze spontaan met onze demonstratie mee. Dat vond ik zo tof. Want dat was een van de weinige ouderen die ons ondersteunde. En ook Erwin Vient, die kwam. En Yusuf Maatrijk liep dan wel niet mee, maar hij steunde ons wel.
Het zwart beraad en inderdaad. Wie inspireerde jullie? Door wie werden jullie geïnspireerd? Goeie vraag, door deze personen? Of? Ja, Euren Vient was er een van, sowieso. Celestine Raalte was er een van. Marlene Zeder, heel belangrijk. Ook als het ging om spiritualiteit was hij ook. En ook Maria Markelo, heel belangrijk. Dus er waren wel een groep oudere mensen die achter ons stonden. En waar we ook terecht konden. En was dat een verenigde groep? Zeg maar, nee. Die vanuit een losse... Nee, waren gewoon losse mensen. Nee, als ik moet zeggen dat wie me geïnspireerd heeft, dan zijn het echt mijn ouders geweest. Het is echt de opvoeding geweest die ik heb gekregen. Ja. Maar ook had ik begrepen dat je in de VS, Howard, en jullie organiseerden als studenten ook allerlei dingen. Ja, dat klopt wel. Inderdaad, later ben ik gaan studeren en hebben op de universiteit ook een studentengroep gevormd, een nieuw perspectief. Waarmee we ons verzetten tegen het witte curriculum op universiteiten. Maar dat is eigenlijk allemaal post Zwarte Piet, Zwart Verdriet geweest. We hebben wel nog het vijfde jaar, misschien kennen jullie dit boek, in 1998 dit boek gepubliceerd. En daar heeft bijvoorbeeld ook Astrid Roemer ons gesteund. En Celestine Raalte heeft een stuk geschreven. Waldo Heilbron, de grondlegger ook van dit archief. Zijn vrouw, Diana Fraser, die mij al in 1995 brieven schreef, kaartjes schreef. Van, hoe gaat het met jullie? Wat hebben jullie nodig? Als ik iets voor je kan doen, dan doe ik dat voor je. Philomena Esset, die contact heeft opgenomen naar die AT5 uitzendingen. Ja. Dus inderdaad, je hebt gelijk. Het is echt ook belangrijk om te noemen dat een aantal ouderen van een andere generatie ons echt ook wel ondersteunde. Ja. Mooi. Nou, volgens mij kunnen we nog urenlang doorpraten. Misschien moeten we dat gewoon doen. Maar op een ander moment. Want, zoals aangegeven aan het begin, het eerste deel hebben wij het gesprek voor de podcast. En het tweede deel willen we natuurlijk ook met jullie als publiek in gesprek. Want er zitten ook heel veel interessante mensen in de zaal die zelf op verschillende manieren actief zijn geweest en willen natuurlijk niet alleen aan het woord zijn en ook jullie horen. Dus wat ik voorstel is dat we straks een kwartiertje pauze hebben. En na de pauze kunnen we natuurlijk verder gaan samen met het publiek. En volgens mij had je ook wat nieuws, hè? Het boek Sinterklaasje kom maar binnen zonder knecht is heel, heel lastig te vinden. Vanuit de Black Archives hebben we een samenwerking met de OBA. Dus het is wel via de OBA Centraal en Bijlmer te vinden. Maar het is nu ook op Google Books te vinden, had ik begrepen. Het is inderdaad op Google Books te vinden als je het wil lezen. Het is op Google Books te vinden als je het wil lezen. Als je googelt, dan komt het automatisch naar boven. Dus dat. Voor we naar de pauze gaan is het misschien leuk om ook even wat anders te vertellen. We zijn... gisteren begonnen met een samenwerking met Losh. Samen met Losh hebben we een bad bomb, om het goed uit te spreken, ontwikkeld. Bad. Een bad bomb. Bad bomb. Bad bomb. Maar het mooie daarvan is dat we samen met hen, is natuurlijk een bekend cosmetica merk, dat op een ethische manier probeert producten te ontwikkelen. En met die campagne proberen we ook een stuk verzwegen geschiedenis meer zichtbaar te maken naar de samenleving toe. En gisteren is het gelanceerd. Dus je kan ook interessante informatie vinden, artikelen van Zwarte Piet tot Anton de Kom, tot de strijd van Otto en Hermie Huiswoud. En het mooie is dat de opbrengst van de verkoop wordt gedoneerd aan de Black Archives. En dat gaan wij weer steken in die expositie Facing Blackness. Dus support the black support. Business. Hou je bad mom. Self-care, heel belangrijk. Zeker na al die shit die we hebben moeten meemaken. En tegelijkertijd steun je de strijd. Maar goed, het reclameblok is voorbij. Gaan we nu met pauze? We gaan nu even kort... Mag ik nog een vraag stellen? Of willen jullie liever pauze? Wat is de vraag? Nou, ik had wel een vraag, zeg maar, omdat... Okay. Ik hoorde van wat jullie hebben gedaan. Ik voel me vandaag een beetje interviewer, ik weet niet, ik ben een andere Normaal praat ik kapot spelen, maar ik geniet van je. Ben niet van je gewend. Maar ik vraag me eigenlijk af, wat hebben jullie geleerd? Dus los van wat jullie hebben gedaan deze afgelopen jaren, wat hebben we eigenlijk geleerd? En dan pauze, is dat oké?
Ja man, co-host bij deze. Geleerd persoonlijk bedoel je of vanuit de strijd? Ja, vanuit de strijd. Ja. Afgelopen 10 jaar of algemeen? Wat haal je eruit, zeg maar, uit al deze... Mooie vraag. Jullie kunnen hem ook meenemen voor na de pauze. Ja. Is dat een idee? Ja, oké. Ja. Ja. Hele goede vraag. Ja. We gaan over een kwartier, dus laten we zeggen 5:30 gaan we verder met het programma. Je kan achterin een drankje halen of je kan de expositie bekijken hier aan de andere kant van de zaal. Als alle sprekers en iedereen zijn plekje weer wil innemen, dan gaan we verder met het programma. Ja. We hebben één mic weggehaald. Dus. Ja. Je moet ook één mic delen. Ja. Wacht even. Ja, je moet ook één mic delen. Lulu is weg. Nee. Ik moet wel een kilo verdienen. Betaald. Ja, ja. Ik was vergeten even. Ja, je krijgt een snelsnapboete hier. Ja, ik krijg snel snelsnapboete. Ik op ja, man. Die zijn ook tegen zo snel betaald. Hier? Zijn ook elk uur zien ze daar. Hoe doe je dat altijd als je hier bent? Parkeer, betalen gewoon. Ik heb vergunning, man. Even vergunning. Is recording in? Alright. Als Lulu ook weer van de partij is, dan kunnen we weer van start. Nou, welkom back voor het tweede deel van het programma. Zoals aangegeven is er in het tweede deel ruimte om ook met jullie in gesprek te gaan. Is daarbij niet de bedoeling om mini-colleges te geven vanuit het publiek. Maar ja, vooral of korte ervaringen te delen, met de nadruk op kort, of gericht een vraag te stellen aan onze bijzondere gasten. Zoals ook aangegeven, vandaag organiseren we in het kader van Facing Blackness en 10 jaar Zwarte Piet is racisme. In breder historische context zitten verschillende mensen in de zaal vanuit verschillende generaties die op verschillende manieren actief zijn geweest. En die verhalen willen we ook verzamelen voor het archief, voor de Black Archives, omdat we vinden dat het essentieel is om die verhalen door te geven en te documenteren voor volgende generaties. Want nou ja, we willen niet dat de volgende generatie weer begint met het idee van oh, we zijn de eerste en hiervoor is er niks gebeurd. Dus dat gezegd hebbende, Alexine staat in het midden met een microfoon en zij kan ook rondlopen. Het is wel een microfoon met draad zodat het goed kan worden opgenomen. En we zouden, volgens mij, nog even terugkomen op een vraag die aan het einde was gesteld. En ik vond het eigenlijk wel een mooie vraag voor iedereen. Van ja, wat zijn belangrijke lessen of een belangrijke les die je hebt geleerd uit de strijd van de afgelopen jaren of decennia? Heeft iemand al een antwoord? Ik denk voor mij is een van de belangrijkste wel dat het wel verschil kan maken. Want ik krijg natuurlijk, we krijgen vaak als je hiermee begint, krijg je natuurlijk ook vaak van een gegeven moment horen van waarom doe je dat? Ben je gek of zo? Weet je wel? Waarom ga je daar staan? Waarom ga jij je racisme incasseren? Waarom ga jij dat toelaten? Waarom doe je dat? Ga toch geen verschil uitmaken. Dit is al zo lang aan de gang, weet je wel. We gaan niks kunnen veranderen. Dus, maar we hebben allemaal gezien dat we wel iets kunnen veranderen. Het is misschien een slow process, but it's still a process. En we maken nog steeds wel stappen
Of het nu snelle stappen zijn of kleine stappen zijn of grote stappen. We maken wel stappen. En voor mij is dat meer als genoeg validation om ermee door te blijven gaan. En juist om mensen erover te blijven vertellen en educaten, et cetera. Ik heb er ook over nagedacht. Ik vind het best wel moeilijk nog steeds om aan te geven. Ik heb net ook een gesprek met broeder Milton gehad erover. Dus ik vind het nog steeds moeilijk. Wat ik wel heb gedaan afgelopen jaar. Ik heb ik heb heel veel dingen nog bewaard. Die gaan nog richting de Black Archive. Zit in een schuur. Ik denk dat ik dingen beter had moeten bewaren. Alle stukken. Want ik heb ook zelf jouw RAI-programma What's Black on the News Today. Heb ik nog een paar cassettebankjes van. Dus ik ga in de kerstvakantie dus alles even opzoeken en dan zo snel mogelijk brengen naar de Black Archives. En nog één ding wat belangrijk is, denk ik, van het constant jongeren blijven informeren, blijven educaten over deze strijd en dat ze strijd moeten voeren. Ik denk dat dat voor mij een belangrijke eikpunt is. Ja. Misschien tussendoor. Wat het al even erover. Social media heeft een belangrijke rol gespeeld in deze strijd. Dus ook dit mogen jullie delen met de wereld. Hashtag de Black Archives. Of 10 jaar Zwarte Piet is racisme. Als je het wilt delen op IG of Twitter of Facebook of whatever. Ja. Lulu. Ja, wat ik van geleerd heb is dat je eigenlijk alert moet blijven. Wij dachten in 1997 een overwinning geboekt te hebben. Toen kwam het openbaar bestuur onder leiding van Henry Dors. Kwam met de verplichting eigenlijk voor basisscholen in Zuidoost dat die Zwarte Piet uit het feest moest, hè, in Zuidoost, en dat die liedjes niet meer gezongen mochten worden. Daar waren wij toen heel erg blij mee. We zagen dat als een overwinning. Maar vervolgens zijn we die overwinning verloren. Weet je, ik zie dat er dan zelfs in 2013 nog weer discussies waren in Zuidoost. Waarin een nieuwe stadsdeelvoorzitter, Tjeerd Herrema, zei van nou nee, dat kan niet hoor. We kunnen Zwarte Piet hier niet verbieden. En dan denk ik van wow, we hebben deze strijd toch al gestreden. Maar de strijd is dus eigenlijk nooit gestreden. Je zal altijd te maken hebben met tegenkrachten die het graag weer in de oude vorm terugzien. En ik denk dat het belangrijk is om dus alert te blijven, om druk te blijven uitoefenen. Ja. Maar tegelijkertijd echt, en daarom ben ik echt ontzettend blij met de Black Archives ook, is het belangrijk om in je eigen gemeenschap te investeren. En je niet te veel te focussen op, weet je, wat witte mensen van je vinden, over je zeggen, dat soort dingen. Maar ook vooral in jezelf te investeren. Dat is wat ik ervan geleerd heb. Ik hoef niet te antwoorden, dat is mijn vraag. Ja, maar, ja, maar, ik zal hem nu aan jou, toch? Ja, ik heb heel veel geleerd. Heel veel dacht ik te weten, maar uiteindelijk begrijp ik nu dat ik eigenlijk geen snars van begreep. Maar eigenlijk een beetje aansluitend bij wat jullie allemaal hebben gezegd. Ik denk dat investeren je in voor mij als zwarte man, dat het belangrijkste wat ik kan doen is investeren in de zwarte gemeenschap en die in hun kracht zetten. Ik denk dat elke seconde die ik besteed buiten mijn gemeenschap, die, ik wil niet zeggen dat ik die verspil, maar ik zei een keertje ook tegen Jerry van, weet je, we hadden een discussie over de actie in Dordrecht en ik zei van, weet je, in plaats dat jullie gaan staan, witte mensen overtuigen, 2 uurtjes misschien praten met Harry en Harry zegt van, nou ja, oké, misschien maak je wel een punt, maar hey, ik ga toch Sinterklaas vieren. Had je die 2 uur niet kunnen steken in een groep zwarte jongeren in Zuidoost die ons keihard nodig hebben? Snap je? Ik bedoel, ik heb alle twee van beide altijd gedaan. Maar hoe ouder ik word, hoe meer ik denk van, weet je, laten we... Het begint en valt, het staat gewoon echt met jezelf. Weet je? Je kan niet bezig zijn met anderen bewust maken, terwijl je zelf in je eigen gemeenschap, in je eigen familie nog mensen hebt die je willen aanvallen als je zegt Zwarte Piet is racisme. Of wat voor antiracistische statement dan ook. Dat is 1. En het tweede is dat dat je niet bang moet zijn om radicaal genoemd te worden. Want vaak zie je dat we vervallen in een soort gematigdheid. Ik weet nog toen we aankondigden dat we naar Gouda gingen, dat er heel veel mensen waren binnen de zwarte gemeenschap. Ik hoef geen namen te noemen, maar heel veel mensen die vandaag ook nu leiderschaps...
rollen proberen in te vullen. Die zeiden van nee, dat moeten jullie absoluut niet doen. Jullie slaan door. Dat is absurd wat jullie gaan doen. Jullie gaan toch niet bij de intocht staan, bij kinderen. Huh? Als je een beetje terugscrollt op Facebook, zie je die werken. Ik heb nog screenshots. Hey, dus, mensen die echt boos werden, mensen die me opbelden. En die zeiden van, en waren een beetje Kodjo's generatie mensen vaak. Die zeiden van, hey, dit gaan jullie niet doen. Dit moeten jullie niet doen, jullie gaan te ver. We hebben ook geprotesteerd, maar jullie slaan niet door. Dit is radicaal, jullie radicaliseren. En ik ben zo blij dat we daar niet naar hebben geluisterd. Want ik denk dat je radicaal antiracistisch moet zijn. Radicaal anti-onderdrukking. En radicaal anti-white supremacy. Weet je, je kan niet te radicaal zijn in mijn optiek. Dus ja, dat is wat ik heb geleerd. Hele mooie gedachte, dankjewel. Misschien is het dan nu tijd om naar het publiek te gaan. En zijn er vragen? Oh? Niemand heeft die vraag aan mij gesteld, ik ben host. Met je antropoloog, hij gaat een half uur. Nee. Ik sluit me volledig aan bij hetgeen wat er is gezegd. Documenteren. En daarom ben ik ook, ik voel me eigenlijk elke dag vereerd als ik hier kom, dat ik denk van wauw. Weet je nog, ik heb de eer om letterlijk en figuurlijk voor te bouwen op het werk dat mensen die mij en ons zijn voortgegaan, om daarop voor te borduren. Ja, dit pand is een van de weinige black-owned buildings in heel Nederland, met een collectieve purpose. De expositie Facing Blackness gaat niet hiernaast komen, maar op de begaande grond. Hè, dus we gaan uitbreiden. Dus het voelt echt het is gewoon een blessing om dat te kunnen doen. Dus in die zin sluit het aan op wat jullie allemaal zeggen. En proberen wij heel praktisch en pragmatisch te investeren in educatie van jongeren, het documenteren van onze geschiedenis. Enerzijds gericht op de empowerment van de zwarte gemeenschap. En ook andere mensen zijn natuurlijk welkom. Want dat is denk ik ook van belang dat juist witte mensen zich bewust worden en inzetten. En ook actief die rol gaan vervullen. Dat wij niet dat werk moeten doen, maar zij hun eigen neven, nichten en broers en zussen gaan educaten. Dus dat is denk ik één. En het tweede, ik ga geen half uur college geven. Is denk ik toch wel echt self-care. Want ik heb ook gemerkt dat je jezelf kan verliezen in die strijd. Hè, wat jij zelf aangaf. Je lacht een beetje desensitized. Als je echt erbij stilstaat, is het toch wel een beetje absurd. Wat sommigen hebben gedaan. En begrijp ik heel goed de zorgen van die oudere generatie. Want het had ook heel anders kunnen aflopen een aantal keren. De reden dat mijn partner Jesse niet erbij kan zijn, is omdat ze gewoon nog steeds te maken heeft met allerlei traumatische gevolgen van die traumatische ervaring na de aanslag op Kick Out Zwarte Piet, waarbij mijn auto was vernield en we best wel goed zijn weggekomen. Dus dat valt niet te onderschatten. Dus ik denk vooral dat je het balans moet hebben tussen strijden tegen, maar vooral ook opbouwen en zorgen voor je eigen mentale, fysieke en emotionele en ook economische gezondheid. Ja, ik wil even iedereen. Ja, zeker. En je brengt het zo mooi en bescheiden, weet je. Ik heb de eer om dit te doen, weet je. Maar ik wil echt één ding zeggen. Ik weet niet of ik het eerder heb gezegd. Maar voor mij is Mitchell echt de definitie van een zwarte leider. Omdat... ja. Je laat me blozen, man. Hou op, man. Je bloost niet, man. Maar waarom zeg je dat? Kijk, je leiderschap draait niet alleen over... Je kan niet alleen leiden met praatjes. En dingen zeggen en dingen roepen en bekritiseren. Maar een leider die leidt met acties. En Mitchell laat gewoon zien dat hij gewoon de woord bij de daad... Yeah. Aha, de daad bij het woord voegt. En gewoon dingen opzet. En niet dingen alleen voor nu. Hij brengt toen samen met nu. En daarmee creëert hij een mooie toekomst voor straks. Dus ik denk, weet je, ik kijk echt op naar Mitchell. We zijn het vaak oneens. Hè? Ook vaak best wel eens. En je bent voor mij echt gewoon... je hebt leidende zwarte en je hebt zwarte leiders. Yeah. Dat is een groot verschil. Daar kunnen we een andere keer over hebben. Maar jij bent een zwarte leider. Dus ja, dankjewel. Dankjewel.
Oké, nou, appreciate it. Mag ik nog iets zeggen over Mitchell? Ja, oké. Mitchell was 15 toen hij bij mij in de klas zat. Klopt. En het was ontroerend, want ik zag laatst kwam ik videobeelden tegen. En dan zit hij helemaal vooraan. En dan met zijn petje op. En ja, ik ben echt ontzettend trots. Echt waar je bent gekomen en wat je allemaal doet. En als ik ook hoor hoe je haar gesupport hebt en uitgereikt hebt naar haar toen zij het moeilijk had. En weet je hoe je ons boek gesupport hebt? Geen kip die zich dit boek herinnerde. Maar de Black Archives noemt echt al jaren dit boek. En alleen maar support. En ontzettend trots. Ja. Dankjewel, dankjewel. Ik ga daar meteen ook wat op zeggen. Wat ik dan altijd doe, ik zorg ervoor als wij een activiteit hebben, zorg ik altijd voor dat ik met een groep jongeren hier begin bij de Black Archives. Ik bel Mitchell altijd op, ik stel je mail in Mitchell, ik heb weer een groep jongeren, we gaan hier beginnen als het gaat om Black History. Dus vandaar, dus dat is, ik deel hetzelfde woord als wat jij zei, Kunta, en sowieso ook wat de Lulu zegt. Ja. Oké, okay. Nou, dank jullie wel. Ik voel me zeer gewaardeerd. En ik doe het natuurlijk niet alleen. Ik heb een heel groot team om me heen van researchers en vrijwilligers. En mensen die audio, video, alles doen. Dus die support deel ik graag met hen. Maar goed, laten we naar het publiek gaan. En misschien is het leuk om te beginnen bij iemand die ook onderdeel was van de Zwarte Pieter Zwart Verdriet movement. Het zijn meerdere in de zaal. Is er iemand die al misschien wat wil zeggen? Ja? Ja. Nou, ik wil zeggen dat ik toen jullie hiermee begonnen, een aantal jaren geleden, toen was ik echt heel erg blij. Want na die jaren dat wij actie hadden gevoerd, gebeurde er eigenlijk niks meer. En we waren eigenlijk doodgebloed. Omdat, ja, jullie weten, het kost heel veel energie om dit te doen. Op een gegeven moment probeer je echt je eigen mensen te bereiken. En dat lukt eigenlijk niet. Dus op een gegeven moment heb je van, waar doe ik het voor? Heeft het wel zin? En, zijn er meer mensen zoals wij die denken van, dit kan eigenlijk niet? En toen stonden jullie op. Toen dacht ik, yes, dit is echt zo mooi om te zien. En, ja, ik ben echt heel trots op wat jullie doen. En dat, voor mij voelt het echt heel goed hoe de jongeren nu bezig zijn met een... Sowieso zwart bewustzijn en dan Zwarte Pieter, afschaffing van Zwarte Pieter bij, maar het doet me gewoon goed. Echt, ik ben heel trots op jullie. Misschien kort, Ilna, Jafar Forster, en wat ik zelf heel mooi vind aan jullie, is dat jullie bijna altijd als een soort clan komen, ja? Familie Forster, de hele troepenmacht. Ja, kun jullie daar misschien wat over vertellen? Waarom jullie gewoon als familie zo sterk... Nou, eigenlijk zijn we, net als wat Lulu zegt, we zijn ook... mijn vader was inderdaad ook Malcolm X, Martin Luther King. We hebben het eigenlijk met de paplepel meegekregen. En dus voor ons was het eigenlijk heel makkelijk om ons daar achter te scharen. En we hebben eigenlijk op kleine schaal hebben we onze eigen protesten gevoerd tegen Zwarte Piet. Door onze kinderen niet naar school te laten gaan. Dus in ons gezin. Maar op een gegeven moment merk je van, ja, je kan je kinderen wel thuis houden, maar dan verandert er niks. Dus toen er uiteindelijk Lulu en Jafar opstonden en zeiden van, we gaan ons verenigen, was het voor ons vanzelfsprekend dat we dat zouden gaan supporten. We waren er eigenlijk allemaal op onze eigen kleine manier tegen aan het strijden. Dus voor ons, ik ben zelf pedagoge, dus het kon bij mij eigenlijk niet erin dat scholen gewoon Zwarte Piet op grote schaal vierden. En voor alle kinderen was het gewoon een heel slecht voorbeeld. Dus ik was eigenlijk op die schaal was ik altijd bezig, ook met scholen in discussie. En ik moet ook wel zeggen, mijn kinderen zijn altijd op een witte school naar school gegaan in het centrum. En door gewoon in contact te blijven met die school, hebben we wel kunnen bewerkstelligen dat er op die school, als enige school in het centrum, uiteindelijk geen Zwarte Pieten waren, maar gekleurde Pieten. En dan ben je inderdaad als moeder in je eentje aan het strijden.
Dus het was voor mij echt gewoon een warm bad om bij de movement Zwarte Pieten, Zwart Verdriet me aan te sluiten. Ik ontmoette daar, ik was een van de weinigen die toen kinderen hadden. Dus mijn kinderen die zitten ook in de zaal, die hebben ook gewoon meegedaan met het demonstreren. Dat was ook een soort van zelfsprekendheid. Dus voor ons was het eigenlijk niet, je denkt erover na, je bent zo opgegroeid en uiteindelijk wil je er echt ook wat tegen gaan doen. Ja. Dank je. Misschien over de kinderen gesproken. Kijk, ik wil niemand on the spot zetten, maar als je wilt, want net in de pauze spraken we elkaar heel even kort. Hugo, Lulu die heeft een hele map met foto's gedeeld. Een van ze hebben ingescand, hier links. En dan zie je Otmar, links. En Hugo, wil je daar iets over zeggen? En ook, hij weet ook waar dit was volgens mij. Even kijken, het zijn die aan de linkerkant, dat was een protest in de poort. En die andere, dat zie je me heel klein daar, dat was een jaar daarvoor. Dat was eigenlijk een racismeprotest tegen minister Bolkestein. Dat was de Wilders van die tijd. Maar wij kwamen met onze Zwarte Piet, wat je al zei, we proberen de gelegenheid te pakken om dat onderwerp aan te kaarten. En ik ben ermee opgegroeid, dus ik ging altijd mee. Ja. Daar was ik 9, op die andere met die muts op was ik 10. En wat me het meest verbaasde, vooral in de poort, is dat er juist mensen naar ons toe kwamen. Ten eerste omdat ik licht, mensen zeiden, jij bent geen eens zwart. En wat ze ook zeiden, jullie geven ons schande. Dat vond ik wel vreemd. Dat juist in het centrum leek het zoals met rust te laten, hooguit wat gemompel. Maar in de poort, daar zeiden mensen, hey, stil, jullie geven ons schande, maar wat is dit? Of sommigen zeiden van, ik geef jullie gelijk, maar dat ging het snel weg, weet je. Dus het is, het was een aparte ervaring. En ik vind het nice dat het nu zo groot is geworden. Ik ben zelf niet meer zo actief als heel veel mensen die ik ken. Bijvoorbeeld Marvin zie ik en zijn vriendin zie ik ook. Ik ken hem al sinds vroeger. Maar zij zijn veel, Kunta ook, ze zijn veel actiever. Ik was het toen de tijd, maar de laatste tijd ben ik er niet meer zo actief mee bezig als jullie. Maar ik heb superveel respect voor jullie, echt superveel. Ja. Ja. Middenzijds. Ik zag hier voorin een hand. Terwijl ze loopt, dit is Mr. Kleinfelter. Hij was de perssecretaris van niemand minder dan Martin Luther King Jr. himself. Dus, als mijn mentor Martin Luther King Jr. was hier vandaag, ik weet dat hij zal zeggen, ik ben heel trots op wat jullie doen. Wat ik hoorde van Lulu, hoorde ik heel veel in de tijd ik werk met Martin Luther King. Dr. King zei dat freedom is a constant struggle. Vrijheid is een doorgaande strijd. En hij zal zeggen dat het gaat niet in een rechte lijn, maar het gaat in golven. Maar het gaat hoger en hoger. Zoals je komt in een moment waar de tide goes out, herringer, het komt terug. En het derde ding ik wil zeggen is, Dr. King's boodschap van de kracht van liefde. Hij zei dat in de tijd dat mensen bezig te zeggen, wij moeten Molotov cocktails en geweld gebruiken om onszelf te bevrijden. Hij zei, wij hebben een kracht dat is sterker dan een kernbom. Een kernbom kan alleen vernietigen. Alleen liefde kan een vijand dat een vriend veranderen. So, de geweld dat jullie kon tegen
is iets dat universeel als je opkomt voor de rechten van mensen. Ik wil ook zeggen dat ik heb de heel van mijn leven geprobeerd om mensen te leren hoe van onderop je kan jezelf verdedigen. En ik ben bezig met trainingen van orderdiensten en andere dingen om mensen zelf te beschermen, niet wachten van de macht van de politie of zo. En zo ik zeg, als mensen willen wat trainingen en manieren om jezelf en je groep te beschermen, ik ben altijd bereid om dat te doen. Nou, bedankt. Dank je. Zijn er nog vragen? Kitty, ja, wat zeggen? Hoeft niet hoor. Nee, weet ik. Hoeft niet. Maar kijk, we zijn hier om de verhalen te documenteren. Nou ja, voor de mensen die misschien niet weten, Kitty was ook eerste generatie KZP en ook op allerlei manieren betrokken geweest. En vorige week zaten we samen in een panel. Toen zei iets wat ik zelf een beetje was vergeten. Wat ik wel grappig vond. Ja. Dat we in het begin echt meetings hebben gehad. Brainstormen. We zeiden van oké, hoe gaan we zorgen dat we elke maand in het nieuws krijgen. En dat mensen gewoon helemaal gek van ons worden. Totdat ze niet meer om ons heen kunnen. Dus ik dacht misschien is het wel leuk om... Om dat te vertellen. Ja. Nee, inderdaad. Dankjewel voor je uitnodiging sowieso. In deze sport weer. Inderdaad, met KOZP, we hebben in het begin hebben we gezeten. Kunta, Mitchell, Jerry en ik. En Jesse. En we hebben toen strategieën bedacht. Van hoe gaan we relevant blijven? Is precies wat Lulu ook heeft verteld. Van hey, je bent dan relevant op een bepaald moment. En op een gegeven moment appt dat weg. En daar hadden we dus dan met z'n allen over nagedacht. En ik weet niet meer wie het was, ik in ieder geval niet. Maar iemand van die andere kwam dus met het idee. We moeten ervoor zorgen dat we in de media blijven. Iedere maand van het jaar. En het is gelukt. Het is gewoon gelukt dat we de mogelijkheid hadden om iedere maand met een of andere stunt te komen. Soms kwamen de meest gekke stunts, werden er bedacht. Ik kan het niet eens benoemen, zoveel gekke stunts hebben we bedacht. Maar het is dus gelukt om toch iedere maand van het jaar een x aantal jaren achter elkaar in het nieuws te komen. In main nieuws. Waardoor je toch relevant blijft en waarbij je de discussie niet meer weg te denken is na een x aantal jaren. En dat is wel waar Mitchell op doelt, wat hij dus eventjes vergeten was. Ik wil ook gewoon even mijn dank uitspreken naar iedereen aan tafel sowieso. Ook iedereen in de zaal die bezig is en die zijn eigen steentje heeft bijgedragen. Want niemand kan dit alleen. En het is precies wat Kunta ook gezegd heeft. Het moment dat je eigenlijk een stapje terug doet. En dan een soort van helikopterview kan hebben over hetgeen wat er in de voorgaande jaren is gebeurd. Dan pas besef je eigenlijk echt hoe intens het is geweest. Het is gewoon niet mals geweest. Het is echt een... En dat is het nog steeds. Het is het nog steeds. Ik heb net een gesprek gehad, ook heel kort, eventjes met die dame. Ik weet je naam niet, sorry. Perla? Perla. Perle. Met Perle. En ook met Kunta stond ik heel kort nog eventjes te praten. En hij zegt letterlijk van, we moeten echt beseffen hoe privileged wij zijn. Dus hij heeft dit eventjes over hijzelf en ik in dit geval. Dat we in een grote stad wonen. Met zoveel gelijkgestemden in één stad. En ook wel zoveel bescherming. Want ook een van onze strategieën binnen KOZP was dat alle vrouwen eigenlijk altijd in de kern moesten zitten en dat daaromheen altijd de mannen stonden. Dus weet je, er is zoveel te zeggen, er is zoveel gebeurd, er is zoveel. Dat kan je niet gewoon even in 1-2 minuten vertellen. Maar het was heftig en nogmaals dank. Ik ben blij dat ik het heb mogen meemaken. Ik ben blij dat ik daar heb mogen staan. En ik ben super blij dat ik jullie ook als collega's slash partners heb mogen hebben in deze strijd. Dus dat vind ik, dank daarvoor. Ja, ik hoop trouwens dat het wel vastgelegd zou worden, ook in een documentaire, wat jullie allemaal hebben meegemaakt. Dat we daar ook op kunnen terugblikken.
Ja, Mitchell en ik hebben al wat plannen uitgezet. Oh, mooi. Wat we gaan doen. Dus we zijn in ieder geval met een vorm van documentatie bezig. Oh, mooi, mooi. Filmfondsen benaderen. Ja. Ja, ik heb ook met een filmfonds, dus ik kan jullie wel in contact met die persoon brengen. Heel belangrijk. Ik zie in het midden van de zaal Maureen Koswa, ook oud-strijder die nog steeds actief is. Afgelopen week, tot de laatste precies een week geleden, was er protest in Breda. Zeker. Ik was niet mee, maar ik keek mee op de Facebook of Instagram live. En wie zag ik daar? Maureen. Absoluut. Tot de mijn laatste adem zal ik strijden. Ik zou graag een andere invalshoek willen delen. De groep strijders die niet in beeld zijn. De groep strijders die strategische plannen maken. De groep strijders die infiltreren binnen het witte systeem. Om transities te creëren. En de agenda van onze thema's, onderwerpen in beleid om te kunnen zetten. De groep strijders die anderen inspireren om als leiders op te treden. In dat kader spreek ik hier. Ik stel beschouwers van de strijders die mij in 1970 mee hebben genomen, waar ik ook traumatische ervaring heb gehad. Met één geluk, dat een van de strijders een psycholoog is geweest die dicht bij mij is, die mij weer heeft begeleid, hoe ik ermee om moest gaan. Waardoor ik als een enorme strijder kon opstaan om weer anderen te kunnen inspireren. En die zijn hier vertegenwoordigd. Waarom ik dit heel erg belangrijk vind om dat te benoemen, is omdat je dat nodig hebt in zo'n flank. We hebben hier verhalen gehoord hoe je opgegeten wordt, hoe je neergeschoten wordt, hoe je gekleineerd wordt, hoe je vanuit verschillende invalshoeken je sociaal, economische, maatschappelijk, culturele, spirituele flanken wordt je gewoon ontnomen, wat al honderden jaren het geval is. Ik sta hier omdat ik al vanaf mijn 13e bewust ben dat het thema Zwarte Piet gekoppeld is aan het slavernijverleden. En dat ik ook vanaf mijn 13e jaar dat op die manier inzie en ook bestrijd. Dat wil zeggen dat ieder ander die in welke kleine vijver of grote vijver of langs mijn vijver gekomen is, dat meegekregen heeft. De vraag vandaag is, hoe gaan we dat, omdat het gedocumenteerd is, ook historisch tot een compleet verhaal maken. Een gestructureerde, samenhangend verhaal. Natuurlijk met alle strategieën eraan gekoppeld. Dat is wat ik hier wil delen. Voor de rest zal het op een andere manier zichtbaar komen. Maar vooral dat moet genoemd worden, omdat die mensen er allemaal zijn geweest, anders waren wij hier niet. Ja, ik wilde zeggen, ik ben heel dankbaar voor iedereen die heeft deelgenomen aan Zwarte Piet, Zwart Verdriet. En er zijn een aantal mensen die waren er ieder jaar. Die hebben ook alternatieve kinderfeesten met ons georganiseerd. Die zie je ook op die filmpjes van migrantentelevisie. Dat is bijvoorbeeld Ramona, dat is Patty, dat is Ayata. Echt gepassioneerde mensen die ook kinderen hadden op school. Weet je wat de next level is van terreur? Als je dat ook nog een keer moet meemaken wanneer je tegen die docent zegt van smink mijn kind niet. En dat je kind wordt toch gesminkt. En die vrouwen, ook Benji, die hebben ook keihard met ons gestreden. Dus ik wil hen ook allemaal heel erg bedanken. En ook iedereen die hier vandaag is. Thank you. Ik ben echt heel trots op ons. Ik sluit me daar helemaal bij aan. Ik wil ook nog een shout-out geven aan Mat Radio, Norman van Gon. Want hij met zijn radioprogramma heeft ons vanaf het begin al gesteund. Dat moet worden gezegd. En ik sluit me gewoon aan bij wat jij zegt, toch? Mat Radio heeft ons gesteund. Ja. Nee. Nee. Shaila Goeree was de enige met het programma Uptown die ons steunde. Bij de rest van Mart Radio konden we niet aanschuiven. Want Mart Radio zat nog... Nee, want Mart Radio, sorry dat ik het zeg, die was in die tijd heel apolitiek. Toen zij het door hadden dat mijn programma What's Black on the News Today heette en niet What's Back on the News Today, moesten ze ook drie keer even kuchen. Maar ik denk later. Ja, ik heb wel altijd...
Nee, ik heb altijd programma's bij hun gemaakt over Zwarte Pieter en dat mocht. Dus maar was ja. Na Zwarte Pieter Zwarte Pieter niet meer. Ja, maar dat was wel, dat was wel later. Maar zij waren echt niet geëmancipeerd in het begin. Alle respect voor Mart, maar die heeft ook gewoon zijn eigen proces doorlopen. En gelukkig gaven ze wel een podium aan mensen als Shaila Gouree. En later mijn programma en jullie programma The Voice. Maar het was wel Shaila als enige. Ja. Dus dan daarvoor dan. Maar daar heb ik ook daar heb ik mijn programma's gemaakt tegen Zwarte Piet. Dus dat moet ik wel even hebben gezegd. Is dat. Nou, misschien is het een mooi moment om het inderdaad af te ronden. En ik zijn het afsluitende woorden. Daar lijkt het wel op, ja. Want we hebben natuurlijk verschillende mensen genoemd, verschillende namen, beelden laten zien. Maar wat je natuurlijk altijd ziet bij beweging, sommigen zijn wat meer op de voorgrond dan anderen. Maar er zijn ook altijd heel veel mensen op de achtergrond die bewust, dan wel onbewust, in de luwte blijven, maar die niet die geen minder belangrijke rol spelen. Ja, dus dat moeten we zeker niet vergeten. En misschien hebben jullie nog wat afsluitende woorden, mensen die jullie bedanken. Of misschien wat zou je willen meegeven aan volgende generaties, aangezien je met jouw volgende generaties zit? Kijk, ik weet niet of ik dit nu moet starten hier, maar zeg zo, zoals het is toch? Ja, gooi het eruit. Ik denk dat zwarte mensen, veel zwarte mensen, zo gewend zijn geraakt aan hun onderdrukking, dat we al blij zijn en feest vieren wanneer we een keer niet geslagen worden. Ja. En dat we ook vanuit die conditie soms de strijd tegen racisme aangaan. Ja. Waarom lach je met jou? Ik vind het een mooie gedachte. Kan je nog één keer herhalen? Nog één keer? Dus? Ik ga een voorbeeld geven. Ja. Kijk, ja, geef een voorbeeld. Ik merk heel vaak, ik bedoel, of het nou gaat over Zwarte Piet, maar ook op andere terreinen. Ik merk heel vaak dat we compromissen willen sluiten. Bijvoorbeeld, we willen een compromis sluiten over hoeveel smink Zwarte Piet moet hebben. Voordat het oké is. Begrijp je? We willen een compromis sluiten over, eigenlijk over onze menselijkheid. In hoeverre ga jij mij dehumaniseren? Begrijp je? En wat je ziet, dat is hoe white supremacy werkt. Want jij zei net trouwens dat die politieagenten zijn opgeleid om burgers te beschermen. Maar politieagenten zijn opgeleid om white supremacy te beschermen. Snap je? Laten we ons geen worst voorhouden. Snap je? Ja. En wat je ziet is, op het moment dat we niet opereren vanuit die kracht en het vertrouwen en geloof in die eigen kracht, Gaan we cosmetische oplossingen bedenken voor het voortbestaan van Zwarte Piet, waarbij we nogmaals de gevoelens van witte mensen centraliseren. Het debat, het hele discours over Zwarte Piet ging niet over de mensen die benaderd werden door Zwarte Piet, maar over de mensen die moeite hebben met afstand nemen van racisme. Oftewel de witte mens. Op het moment dat wij zeggen van, hey, we gaan Zwarte Piet aanpassen, ja, dan centraliseren we wederom die witte mens. Dan denken wij, hey, hij is minder zwart. Dus er is sprake van vooruitgang. Maar in principe als je kijkt naar de mechanismen daarachter, dan reproduceer je gewoon diezelfde koloniale machtsstructuren waarbij wit eigenlijk niet te veel van hun afgenomen mag worden, want zij zijn het belangrijkst. En dan kom ik bij mijn waar ik naartoe ga. En dat is die roetveegpiet. Chocoladepiet komt zo. Ja. Dan kom ik bij roetveegpiet. Kijk, Roetveegpiet is voor mij echt een illustratie daarvan. Van het compromissen willen sluiten over racisme. Weet je? Ja. Ik denk dat op het moment dat wij zeggen van, hey, this shit is wrong. And it is wrong. Hè? Witte meester, zwarte knecht, leer van witte superioriteit. Dan moet gewoon, van mij, in eerste, ik zou zeggen dat hele feest, show the meter op, oké? Okay? Okay. Ja. Maar dat we vervolgens compromissen gaan sluiten en dan, het gaat over de hoeveelheid smink. En dan krijg je straks, wat Lulu net zei. Ja, dan krijg je dit krijg je straks. Hè? Want, oh ja, je hebt iets minder smink. En je hebt iets minder op je neus. Dus nu is het oké.
Begrijp je? En dan krijg je, let op mijn woorden, als wij niet hard blijven gaan, Zwarte Piet is binnen 5 jaar is hij gewoon weer helemaal terug. Want ik zag vandaag een foto op een van die, volgens mij op Zwarte Piet is racisme, van Erik van Muiswinkel. Goh, dat was gewoon Zwarte Piet Light, met een bruin, ja, bruin tintje, stond hij daar. En er stond bij met, in overleg met Jerry en met racisme, die orgas van ons, snap je? En ik denk van, hé, hey, dit is gewoon weer drie... Hey, Dushi, noem maar, waar is Fassino? Dat geeft niks, gaat geven. En dat is gewoon drie sminkjes verwijderd weer van die Zwarte Piet, wat tegen wat 20 jaar hebben gesteld. Dus ik vind, we moeten 1 uitgaan van onze eigen kracht. En als we uitgaan van die eigen kracht, ja, dan sluit je geen compromissen over de mate waarin mensen jou dit jaar gaan dehumaniseren. Met geen luister, we gaan gewoon door tot deze hele shit weg is. Ja. Maar als ik toch nog iets anders ook mag zeggen. Ik denk dat het ook echt belangrijk is dat we ons op het onderwijs gaan focussen. En echt ook gaan eisen dat scholen diverser worden samengesteld. Dat curricula diverser worden samengesteld. Dat ook andere geschiedenissen daarin worden opgenomen. Dat we dat niet vergeten. Want dat is ook waar jongeren in opgroeien. Kijk, aan de ene kant wel, hè, Lulu. Ik hoor je helemaal. En we doen ons best, hè. We proberen onderdeel en het systeem van binnenuit te veranderen. Maar tegelijkertijd vraag ik me soms af, hè. Als wij gewoon zien dat het educatiesysteem niet werkt voor onze kinderen. En als wij zien dat het rechtssysteem niet werkt voor onze mensen. En als wij zien dat andere stelsels binnen dit systeem niet werken. Wat weerhoudt ons ervan om te zeggen van, hey, we betalen belastinggeld. Ja? Waarom beginnen wij niet een school waarin we onze kinderen wel opvoeden, in plaats van die neervoeding die ze op die andere scholen krijgen? En dat is, ik denk dat ja, een ander, het gaat om eigen kracht. En wat ik daarin bijvoorbeeld zie, de Black Archives is een goed voorbeeld. Ze kunnen nog 10 jaar blijven, hey, Oba, jullie moeten meer zwarte boeken, jullie moeten ons documenteren. Of je zegt van, hey, we got this power. Hè? We beginnen het zelf. Als je kijkt naar Ontot, Kodjo wil al lang wegrennen, want hij moet iets belangrijks gaan doen in Rotterdam met Ontot. Hij was een kwartier geleden weg. Maar Ontot, we zijn gestart vanaf scratch. Begrijp ik bedoel? En we hebben onze eigen zwarte, ja, dat is niet belangrijk, eigen zwarte culturele jongerenorganisatie. Ik kan nog tal van voorbeelden noemen. Ik denk dat onze focus te veel is op de ander om iets te doen wat we kunnen doen voor onszelf. Ja. Ja. Maar toch wil ik zeggen, als iemand die op Nederlandse universiteiten heeft gezeten en zo, en ook ontsnapt is aan die terreur, want op een gegeven moment ben ik naar Howard University gegaan, wat een zwarte universiteit is in Washington D.C., Historically Black College, ook natuurlijk om die reden. Je hebt ook het recht als zwarte student, als zwarte leerling die in de Bijlmer zit, hè, om eerlijk behandeld te worden. Sorry. Als je nu naar de Bijlmer kijkt, en dat heb ik ook met jou besproken, mm-hmm, dat de kans dat je daar naar het VWO gaat kleiner is dan in andere stadsdelen van Amsterdam. Niet omdat je minder slim bent, maar omdat wanneer jij hoog scoort op de eindtoets, die score structureel niet mee wordt genomen. Daar moeten we wel naar gaan kijken. Ja, mag ik één ding zeggen nog? Rishma, Koenter, je hebt het al gezegd. En wat ik wil meegeven, 2 dingen. 1 is dat hoe we hier zitten, probeer altijd, wat wij dan doen, wat wij toepassen, probeer 5 zwarte jongeren of zwarte kinderen in je omgeving te schoolen. Heel belangrijk. Want op school krijgen ze heel beperkte informatie. Dat is 1. En het tweede, en dat misschien kan het in de discussie losbarsten, hier maar, spiritualiteit is heel belangrijk. Als wij iets doen vanuit Untold, dan praten wij met onze voorouders op rituele wijze en we doen bepaalde rituele handelingen vooraf. Ik zeg niet dat dat nooit is gebeurd, maar daar kunnen we een andere keer over hebben. Actie voeren en spiritualiteit. Hoe, dat gaat eigenlijk hand in hand samen. Dat wil ik even meegeven. Okay. Pelle. Laatste punt en dan ja. Pelle. Kijk, wat ik eigenlijk probeer te zeggen, en ik hoor je volledig, want we zitten hier juist omdat we strijden. Maar we kunnen niet al onze energie alleen maar steken in het strijden, maar we moeten ook bouwen. Want op het moment dat we hebben gestreden en we zijn kapot en moe, waar gaan we terug? Snap je? Dus het is belangrijk. En ik zie dat het wel gebeurt. Fundamenten worden gelegd en we moeten strijden. En dat doen we constant. Vanaf het moment dat ik naar de bushalte loop, begint er soms een soort strijd.
Maar we moeten ook, we moeten nadenken over hoe gaan we bouwen. Want uiteindelijk, die generaties na ons, hebben die gebouwen fysiek of niet, of sociaal, of hoe je ze ook ziet, hebben die straks nodig. Maar die strijd die is er, die documenteren we en die blijft ook voortgaan. Maar we moeten, bouwen is bijna nog belangrijker dan strijden, wil ik zeggen. Ja. Ja. Het een sluit het ander niet uit, absoluut, maar ik ben het met je eens. Nee, ja. Ja. Voor mij, ja, jullie hebben eigenlijk alles wel gezegd. Dus het enige wat ik nog wil zeggen is, ik ben met jou eens met het laatste wat je zegt. Ik vind het belangrijkste dat we ook moeten doen, los van het feit om steeds te focussen op, want wat vinden mensen van ons en waar lopen wij tegenaan met andere mensen? Waar lopen wij tegenaan met elkaar as a community? Daar moeten we ook naar kijken, vind ik. En precies wat je zegt, we moeten bouwen. Want als we kijken naar witte mensen in general in Nederland, hun hebben generational things for themselves. We as black people, we hebben een zware achterstand. Dus mijn goal as a black woman, as an Afro-Dutch woman hier in Nederland, is voornamelijk altijd wat ik zeg, voordat ik deze wereld verlaat, wil ik iets achterlaten voor mijn kind. Ik wil ook dat hij dadelijk ook zijn wealth kan opbouwen. Of het nou financially is, mentally, maar I have to break generational curses. En dat kan alleen als we dat beginnen binnen onze community. Als we dat in de community al beginnen, dan kan we nog sterker buiten brengen aan de buitenwereld. Want dan zien ze al dat wij united zijn. Maar als wij zelf nog hier en daar breken, omdat wij zelf niet eerlijk naar onszelf willen kijken, alleen maar kijken naar de anderen, dan blijft dat ontbreken. Dus wat we nu al doen is een vorm daarvan. Alleen we moeten het blijven doen. Blijven naar voren brengen, bij elkaar blijven komen. Support your B.O.B., support your ondernemers. Alles wat je kan supporten binnen jouw community moet je gewoon doen. Want het is gewoon belangrijk dat wij echt fysiek ook gewoon en mentally echt a part of this society worden. We've been it, maar we zijn altijd invisible. We have to stop being invisible. We are here, we ain't going nowhere. Deal with us, love us, hate us anyways. Wij moeten het met elkaar doen. Dus uiteindelijk moeten we wel zorgen dat we het goed doen met elkaar. Nou, ze hebben heel veel wijze lessen gedeeld. Ik ga niet eens proberen om het allemaal samen te vatten. Way too much. Maar ik wil iedereen bedanken voor de inzichten, ervaringen. Jullie strijd, jullie inzet. Jullie gedachten, jullie energie. For the record, die nieuwe brownface speed. Daar hebben wij niks mee te maken. Maar... Wie bedoel je met wij? Stop Blackface, Black Argus. Maar wat jullie aangeven, het is belangrijk dat we zelfkritisch blijven, elkaar blijven supporten en het gesprek blijven aangaan. Enerzijds de strijd blijven voeren en anderzijds blijven bouwen. Dat is inderdaad wat we ook hier, denk ik, hebben gedaan vandaag met z'n allen. Dus ik wil ook iedereen hier in het publiek bedanken voor de aanwezigheid, tijd en energie. Zoals aangegeven is dit het begin van een serie aan gesprekken die we willen voeren. Dat moet leiden tot een expositie die hier op de begaande grond zal plaatsvinden. Jullie hebben het misschien gezien, bij de ingang staat een hele grote bak met vuilniszakken. Zodat ze letterlijk aan het verbouwen zijn. En jullie kunnen ons supporten op verschillende manieren door te blijven komen, door te blijven delen op social media. Door een lekkere bedbom te kopen van Lush met de Black Archives. Voor de campagne Zwarte Geschiedenis is Nederlands Geschiedenis. Want dat wordt dan geïnvesteerd letterlijk in deze expositie in dit gebouw. Dus nogmaals, iedereen dank. Jullie krijgen allemaal een lekkere bedbom en een boek van Anton de Kom, Antologie. Die worden straks gebracht. En iedereen publiek bedankt. Voel je vrij om nog even te blijven hangen. Te chillen, bij te praten, te netwerken. En hopelijk tot de volgende keer. Ja.